Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijk bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben uw gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Benochi, benochi. Goedenavond. En we zijn er bijna, we zijn er bijna, we zijn er bijna. We zijn heel lang, we hebben een lange traject gehad in de tarotkaart. Ik denk dat jullie op dit moment best wel geverst zijn in een aantal, in ieder geval basisdingen. We hebben natuurlijk de vorige seizoen, seizoen 3, hebben we Kabbalah gedaan. Dus dat is, goedenavond iedereen, dat is een hele goede basis. En nu zijn we natuurlijk meer met tarot bezig. In het vorige seizoen hebben we geëindigd met de tarot. Maar ik heb de tarot op een hele andere manier op de levensboom gezet van de Kabbalah. Dus vandaag gaan we een beetje tijd insteken bij het plaatsen van de tarotkaarten op het levensboom. Goedenavond, Ivanisha. Goedenavond. Dankjewel. Ja. Dus we gaan vandaag op een hele andere manier Kabbalah en tarot combineren. En wat heel belangrijk is, en dat gaat ons ook de introductie, laten we even zo zeggen, geven voor ons volgende seizoen. Dat is dan, dat zou in principe, hoe noem je dat? Als alchemie zijn, want volgende week hebben we dan tarot met alchemie. En dan zouden we dan zeg maar meteen afsluiten met alchemie en dan de volgende seizoen starten met alchemie. Ja? Maar we gaan eventjes een soort van detour maken, een zijtakje. Want we gaan eerst Bijbel doen, seizoen van Bijbel, zoals ik vorige week heb gezegd. En dat zou betekenen dat we vandaag zeg maar een belangrijke podcast zal zijn, een belangrijke sessie. Omdat wij natuurlijk Hebreeuws gaan bespreken, klein beetje. Ik heb in ieder geval een aantal dingen die ik wil bespreken. En dat geeft ook heel veel, dat geeft een soort fundament voor volgende seizoen dan nu. Dus het volgende seizoen wordt dan Bijbel. Oké? Dus dat wordt dan vandaag belangrijk. En dan volgende week wordt dan alchemie. En dat komt dan voor seizoen 6. Dus volgend jaar, dan hebben we 2 leuke seizoenen al klaar voor jullie. Ik ben al begonnen met het samenstellen van de Bijbelverhaal, dus het wordt wel wat. Oké? Laten we even snel de sheets erbij pakken. Laten we starten. Ja, zoals ik zei, we gaan daar vandaag hebben over Hebreeuwse letters en getallen en het levensboom. Gaan we het een klein beetje anders doen. Nou, voor degenen die mijn werk nog niet kennen, ga hier naartoe. En dan, ik zou zeggen, een beetje daarop navigeren en dan kijken wat je kan vinden. We hebben natuurlijk van alles daar. Ik heb podcasts, video's, we hebben artikelen. En als je lid wordt, dan hebben we monografieën. Heb je link naar mijn boek Anarchos. Dus je kan. Het is eigenlijk bedoeld voor een hub voor alles. Voor alle het occulte, alle informatie die je heel graag normaal gesproken niet makkelijk kan vinden. Ik denk dat het een prettige plek is om een beetje te graaien, zoals ik zeg. En van alle soorten boeken en dat soort dingen, allemaal gratis. Dus dat kan je allemaal krijgen daarvan me. En natuurlijk is het wel handig als jullie mij ondersteunen hierin. Volgens mij kan je vanaf €3 starten met donaties. Dan kan ik een beetje een kopje koffie drinken. Normaal gesproken vraag ik geen geld hiervoor, maar soms heb ik zoiets van, als wij deze transactie starten, dan komt er bepaalde momentum aan. Dan kan ik meer tijd hierin steken, et cetera, et cetera. Dus dan heb ik ook meer geld om materiaal te doen. Ik sponsor nu alles zelf. Dus als je dat over hebt, graag. Nou, dit is mijn boek Anarchos. Dat is ook bedoeld voor dit werk. Ik heb dat geschreven. Het is een e-book. Of sorry, het is het is ook een e-book, maar het is een echte boek. Dus als je het bestelt op Amazon of bol.com, dan krijg je het fysiek thuis geleverd. Daarbij kan je, als je dat op Amazon zit, volgens mij op Amazon Reader of zoiets in die geest, kan je dat ook downloaden.
En allemaal gaan voor alle financiën gaat voor dit werk. Als jullie het niet wisten, maar ga ik nu even vertellen. Alles wat ik je nu vertel, als ik nu presenteer, is eigenlijk een stukje van mijn algemene tractatus. Ik heb een aantal tractatus waar ik mee bezig ben. Dat gaat dieper in. Het is een onderzoek voor degenen die niet weten. Ja. Dit zijn eigenlijk aantekeningen, laat even zo zeggen. Dus het wordt allemaal gebruikt als fundament voor mijn echte werk later. Dus daar ben ik helemaal mee bezig. Dus ik vermeld het eventjes. Maar het betekent dat jullie ook dit samenkomen, het samenvoegen van dit soort ideeën allemaal kan gebruiken, ook voor jullie eigen onderzoek. En ook eigen onderzoek in het kader van zelfontwikkeling. Want dat is eigenlijk ook zelf voor bedoeld. Voornamelijk was het bedoeld eigenlijk voor mijn kinderen. En het is nu een beetje een kleine transitie gemaakt voor de rest van de wereld. En nu ook weer een kleine transitie gemaakt voor mijn eigen onderzoek. Dus ik zou zeggen, gebruik het en geniet ervan. Dit zijn eigenlijk mijn andere podcasts die, als je dit verhaal dat ik je nu vertel goed wil begrijpen, zou ik je aanraden om dit eerst en daarna te luisteren en naar te kijken. Ik ga nu niet verder hierover, want we hebben een beperkt aantal minuten. Ik probeer vandaag wel alles binnen een uurtje te doen, mensen. Maar ik heb het dubbele sheets dan vorige week, maar ze zijn minder tekst. Dus dat betekent dat we dan sneller erheen kunnen, hopelijk. Maar het is minder tekst. Maar goed, in ieder geval, niks is nieuw onder de zon. Alles wat ik had bespreken, dat bestond al. Zal altijd zo. En net als de zon, zeg maar. Het was gisteren zo, vandaag is het zo en morgen zal het ook zo zijn. Dus niks is nieuw. De enige punt is dat wij zijn niet geïnformeerd. Dus het doel van ons allemaal zou moeten zijn om zoveel mogelijk tot ons te nemen. Dit is ook trouwens een goddelijke kwaliteit. Vandaag gaan we de levensboom van de Kabbalah gaan we bespreken. En een van de wat we dan noemen in het Hebreeuws sfirot, dat is wijsheid. Oké? Want je hebt daar begrip en wijsheid. Chokma noemen ze dat ook, hè? Chokma. En het Hebreeuws is, als ik me niet vergis, een Sumerische taal. Het komt uit de oosten, kan je zeggen. En wij gaan de letters vandaag bespreken. Niet eens de woorden, de letters. Maar je hebt natuurlijk ketter. Dan heb je dan chokma. Dan heb je dan bina. Dan heb je geset. Dan heb je gebura. Dan heb je netzach, God. Je hebt dan tefiret. Dan heb je foundation, dat is dan Yesod. En dan heb je Malkut. Malkut is dan een koninkrijk. De hele Bijbel, ik ga een klein beetje nu al vertellen van het volgende seizoen. De hele Bijbel is op gebaseerd, mensen. Op deze eigenlijk kernwoorden. Want dat zijn eigenlijk wat ze dan noemen ook de pad van de zon. Als je mijn vorige seizoen hebt gekeken, heb ik jullie de pad van de zon uitgelegd. Ja? Of wat ik zeg dan, de pad van de zoon. Ja? Een O erbij en dan wordt het in plaats van zon, wordt een zoon. Dag Poppy, saludo. Ja? Dus het is een hele belangrijke, zijn hele belangrijke lessen, Kabbalah, voor de Bijbel. Maar Hebreeuws in het algemeen is ook heel belangrijk. En we zullen ook een aantal dingen in het Hebreeuws, ook in het Grieks. Want de Bijbel, de Nieuwe Testament is in het Grieks, de Oude Testament is in het Hebreeuws. Voor de Joden is het de Tanakh. Ja? De Tanakh en voor en de Torah. Je zal zien, de tweede, je hoort het ook, ik heb het in de eerste afleveringen van dit seizoen erover gehad. De Torah, de Tarot. Ja, de Torah, de Tarot. Dus het is hetzelfde woord, het is alleen maar omgedraaid. Ja. Dus de Torah is eigenlijk wat ze dan noemen dan in het Grieks de Pentateuch. En de Pentateuch zijn de eerste 5 boeken van de Bijbel. Als ze dan noemen ook de boeken van Moshe, dat is dan Mozes.
En dan heb je de rest van de Tanakh. Dus de Tanakh bestaat uit de Torah. En bestaat uit de rest van wat we dan noemen dan wat de christenen noemen dan de Oude Testament. De boeken zijn een klein beetje anders gestructureerd. Maar ze zijn wel daarin. Oké? Want je hebt natuurlijk heel gepast ook. Je hebt natuurlijk de minor prophets en de major prophets. Wat we dan eigenlijk noemen de minor of de grote arcana en de kleine arcana. Dus de major prophets zijn de grote arcana en de major prophets zijn de... Maar zie je hoe deze dingen allemaal gerelateerd zijn. Alle religies van de wereld, allemaal, komen uit occulte tradities. Allemaal. Dat is niet eens één. Het zijn ook allemaal mythologieën. Want net als de tarot, ze proberen je een onderliggende principe te leren. Het principe proberen ze je te leren. En wat je hebt in de meeste religie is een mystieke pad. Dus dat betekent dat je dan bepaalde rituelen doet om je bewustzijn over bepaalde dingen, zeg maar, wakker te krijgen. Dus je kan wat ze dan noemen een rechterpad volgen op de kabbalistische boom. Of je kan een linkerpad volgen op de kabbalistische boom. Maar wat ik jullie aanraad is om de middelpad te nemen. De pad van de zon. Of de pad, wat ze noemen dan de zon. Is de pad van balans. Ja? Of de pad van Ma'at. Dus er zijn drie paden, kan je zeggen, om te gaan. En de eigen pad is, je kan gewoon kiezen wat je wil. De rechterkant is meer in de religieuze aspect, ga je dan verder in je leven. De linkerpad is van ik geloof niet in religie. Ik ga gewoon lekker satanistisch zijn. En dan de middelpad is de pad van de zon. Is wat ik jullie niet leert. Dus dat is een klein beetje een achtergrondinformatie. Als je mijn occulte, zeg maar, het occulte onthult van mij bekijkt, dan ga ik dieper in dit soort concepten. Dan begrijp je ook waar je zit en hoe je dan verder kan gaan. Maar het idee is om te ontwikkelen en het kabbalistische boom, levensboom, die heeft eigenlijk heeft die 11 sfirots. Ja? Maar de rabbi, en vooral de orthodoxe rabbi, die zei altijd tegen mij: nee, Glenn, er zijn 10 sfirots. Ja? En niet 11. En ook niet 9. Want heel vaak doen mensen de fout om de ketter, zeg maar, als je dat hebt. By the way, deze sheets die je gaat laten zien, zo direct, die kan je allemaal downloaden gratis. En laat me vertellen, je hebt het nodig voor de self-study. Want je krijgt zelf een beetje een huiswerk van me. Maar die heb je nodig. De eerste 3 sfirots van het levensboom, voor degenen die niet weten, dan laat ik je zo zien hoe de levensboom eruit ziet. Ja, dan heb je de eerste 3, dus noemen ze dan de 3-eenheid. Dat is dan de ketter, dan is dan de chokma en de bina. Oké? Dat zijn licht, dat is licht, dat is wijsheid en dat is begrip. Die waren eerst. En dan heb je iets dat heet da'at. En da'at is een sephira, want dat is één bolletje, noemen ze dan een sephira. En de meervoud is een sfirot. Oké? Dus het is niet 9, het is ook niet 11. Dat geeft al... ik heb jullie al, met dit kleine zinnetje heb ik je de 9-11 uitgelegd. Wanneer je dan zeg maar de quote-unquote de juiste pad loopt, dan begrijp je, zeg maar, de witte magier, die zal je altijd leren. Er zijn 10 sfirot, niet 9 en ook niet 11. 9-11, wanneer dat verhaal is gebeurd in Amerika, toen het op die datum is gebeurd, begreep ik het meteen door de 9 en 11. Wie erachter was, achter 9-11. Dus dat is een hele aparte manier om achter te komen wie achter deze dingen zitten. Maar dat was een van de tekenen, want ze hebben die dag gepland. Als een soort van, ik weet niet het Nederlandse woord, maar blasphemy, een soort van, het spotten.
soort spot. Ja? Dus oké, nou, vandaag gaan we natuurlijk hebben over Hebreeuwse letters en getallen, et cetera, hebben we ook al over gehad. Nou, dus het is dan eigenlijk de 22 Hebreeuwse letters. De Hebreeuwse alfabet, wat ze dan noemen de alfabet, die heeft 22 letters. En die gaan we koppelen met de tarot. Maar die gaan we niet alleen maar koppelen met de grote arcana. Ja? Want er zijn een aantal tradities daarbuiten, afgeleid van de tarot. Bijvoorbeeld de BOTA. Die zetten de Hebreeuwse letter direct op de kaart. Nou, voor degenen die de Hebreeuwse letters niet kennen, vandaag is het een leuke dag voor je dan. Laten we zeggen, dan ga je iets nieuws leren. Ik heb wel een klein beetje erover gehad, ook in de vorige seizoen, hoe de Hebreeuwse letter in elkaar zit. Maar vandaag gaan we dat niet doen, want ik heb het al gedaan. Vandaag gaan we het hebben over elke letter aan zich, wat ze betekenen. En de Joden zelf, of ik zou in principe niet Joden moeten zeggen, maar gewoon de Hebreeuwers. Ja, want Joden heeft te maken met één specifieke stam. De stam van Juda. Dat is dan de Jew. Dat is dan waar het woord Jew, waar wij dan afgeleid de Joden vandaan halen. Maar dat is specifiek van de stam van David. En David was, als je een klein beetje de Bijbelse verhalen kent, was een van de koningen. De zogenaamde een van de koningen van. Maar dan gaan we volgende seizoen gaan we erover hebben. Dus maar het gaat over de Hebreeuwers. Dus dan heb je 22 letters. Elke letter is een symboliek van een aspect van goddelijkheid zelf. Volgens de Hebreeuwers, God heeft deze letters gebruikt voor de creatie zelf. Dus dan komen we zeg maar zo direct aan. Militech hebben niet de Hebreeuwse nummers. Ja, dat klopt. Ja, dat hebben ze niet. Want in principe, dat zijn Ivanisha, dat is een hele goede punt. Want in principe, dat is van origine was het niet daar. Wanneer mensen zoals Paul Casey, de tarot deck een beetje, en mensen zoals Crowley, als occultist, Kabbalah erbij hebben gebracht in het hele traditie van de tarot, dan hebben ze dan zeg maar deze letters geïntroduceerd. Er is wel, als je dan de BOTA tarot deck hebt, dan krijg je het wel. Ik heb wel een BOTA deck voor mezelf, maar die heb ik niet online gezet. Ik weet niet waarom. Volgens mij, ik wil ook niet, want eigenlijk kan je ze, als je lid wordt van BOTA, dan krijg je die tarot deck. Dan kan je die kopen. Dus dan is het is niet iets dat heel moeilijk te vinden valt. Je moet gewoon daar gaan en dan volgens mij zelfs vragen en dan krijg je het. In plaats dat ik het gewoon erop op mijn website zet. Ik wijs op dit moment een klein beetje respect. Normaal gesproken zet ik die dingen gewoon online. En dan kan je gewoon downloaden wanneer je wil. Misschien besluit ik het toch te doen hoor. Dus wie weet. Maar in ieder geval, op die kaarten heb je wel de Hebreeuwse letter. Maar dat maakt niet uit, want nu krijg je het van me. Ja? Dus hoef je niet eens naar BOTA te gaan. Je krijgt het gewoon van me klaar. In fact, ik ga het zelfs koppelen met de andere decks, zeg maar 3 andere decks. Dus de decks die we gebruiken, de Riders White. En we gaan het koppelen met BOTA volgens mij. Nee, de Golden Dawn versie. En we gaan het koppelen met de Tot. Dat is dan van Aleister Crowley. Oké? Dus al die kaarten die hebben we. En dan zie je ook dat de Aleister Crowley een klein beetje anders is. Maar in het algemeen, het verhaal is hetzelfde. Ja, dat er een ziel is die door stappen te doen, bewuste stappen te doen, die ziel die transformeert zich in goddelijkheid. Dus de meer je dan zeg maar jezelf bewust transformeert, de meer goddelijk je wordt. Ja? Ja, oké. Ik ga kijken als ik het voor je kan zetten. Daarom. Ja? Dan mag iedereen jou bedanken, Ivanisha. Ja, oké. Dus we gaan. In mijn vorige seizoen heb ik de tarotkaarten op de Sfirots gezet. Dus ik heb de 22 kaarten die we hebben
in de grote arcana heb ik wat ik dan noemde de pad van de ziel op die sfirots gezet. En die andere, de pad van de wereld, ook op die sfirots gezet. Het is een hele andere legging van de tarotkaart op de levensboom. Dus het is vrijwel een aparte manier om dit te doen. Wat ik vandaag ga bespreken is de meest besproken legging op de levensboom. Dus, maar ik vind het zelf, ik vind dat de kaarten zelf van de tarot niet de pad is, maar het zijn staten van bewustzijn zelf. Maar desalniettemin, ze gebruiken dat ook wel want als je dan de levensboom bekijkt, dan heb je dan bolletje 1 en bolletje 2. En dan tussen die twee bolletjes is een soort lijn. Het is een fictieve lijn. En dan die bolletjes representeren dan in de kabbalistische traditie, representeren ze staten van bewustzijn. En dan zetten we de kaart ertussen. Dat betekent, om van bolletje 1 naar bolletje 2 te gaan, dan moet je deze kwaliteit van de tarot ontwikkelen. Dat is wat ik bedoel. Niks anders. Het is allemaal, en dat betekent ook dat als je dan zeg maar die twee tradities bij elkaar gaat overlappen, dat je dan zeg maar elke kaart als een soort pad moet zien aan zich. En niet als een soort stadie. Dus een soort zijn. Want een van de dingen in het occulte, en daarom heb je, al die tradities zijn eigenlijk bijna hetzelfde in terminologieën van het trainen van hun aanhangers, dat je moet begrijpen dat je alles kan worden. Dus het is de staat van worden. We gaan erover praten over in de Bijbel, want Kabbalah en de Bijbel gaan hand in hand samen. En het praat over de wording. Ja? Het praat over het transformeren van jezelf. Wanneer Mozes vroeg aan quote-unquote God, wie ben je? De antwoord was, ik ben wie ik ben. Oké? Ik heb de Hebreeuwse versie op, maar ik bespaar je dat even. Dus ik heb het vertaald in het Nederlands. Ik ben wie ik ben. Oké? Dat was de antwoord. En dat betekent, wat hij dan wil bedoelen is, door het zijn, het is een goeie, door het zijn zal ik worden. Ja? Door het worden zal ik zijn. Dus je kan alles worden wat je wil. En dus deze stappen op de kabbalistische boom, als je ze volgt, word je goddelijk. Daar gaat het om. Ik hoop dat dat duidelijk is. Als dat duidelijk is, dan ga je de goede kant op. Dan gaan we de goede kant op samen in ieder geval. Ja, in ieder geval tenminste voor deze lessen. Oké, dus dan gaan we dan die kaarten gebruiken om de pad van de ene sfirot naar de andere. En dan gaan we per kaart de Hebreeuwse letters bespreken. Het zou in principe snel moeten gaan, omdat er heel weinig tekst is. En ik ga de letters vandaag bespreken. De numerieke waarde hebben we min of meer al gehad. Dan ga ik nog een keertje heel snel eroverheen. Maar dan hebben we nu dat gehad. En dan hebben we het hele tarotverhaal is eigenlijk klaar. Volgende week alleen maar alchemie nog. En daarna waarzeggerij, dan zijn we klaar. Maar de tarot zelf als tool zijn we vandaag mee klaar, zeg maar. Oké. Dus we hebben de grote arcana en de kleine arcana hebben we besproken. De afgelopen trajecten, afgelopen periode. En ik wou eventjes die twee bij elkaar zetten. En dan zie je hier een beetje een dag en een nacht iets. Ja, je kan de grote arcana zien als een soort van de nacht. En de kleine arcana zien als de dag. Ja, dat zijn want de grote arcana heeft te maken met krachten waar jij niet direct kan zien. En de kleine arcana gaat over ons dagelijks leven. Dingen die je per direct ziet in je leven. Ja? Heel vaak dan zie je ook de aspect, de reikwijdte. Het zijn universele wetten. Ja? En de kleine arcana gaat over het dagelijks event. De impact daarvan is langdurig met de grote arcana. Dus als jij jezelf transformeert met de grote arcana, wat ik dan ook noem high magic, hoge magie. Als je dat doet,
de impact is langdurig. Omdat je bijvoorbeeld, als je een wijs persoon wordt, dan is het niet van een en andere dag dat je dom weer wordt. Ja? Of als je iemand van principe wordt, is het niet van een of andere dag dat je dan wel iemand wordt die gewoon niet meer principieel bent. Ja? Dus ik hoop dat dat duidelijk is. Dus het is langdurig. En met een kleine arcaan is het tijdelijk. Het is heel simpel. Elke stap in je traject, elke dag, die kan je zo veranderen. Als je ergens van A's tot 10 bevindt, dan kan je bijvoorbeeld, als je 5 bent, dan weet je al wat je moet doen om op 6 te komen. Ja? Dus de traject is vrijwel snel te ervaren in ons leven natuurlijk. Ja? En de structuur is op zichzelf staand, genummerd van 0 tot 21, dus 22 kaarten. En in de kleine arcana is het verdeeld in 4 reeksen. Symboliek, diepgaand. De grote arcana is diepgaand, spiritueel en filosofisch. En in de kleine arcana is het praktisch en herkenbare symbolieken. Oké? Dus de bedoeling is dat als je de kleine arcana leest, dat die dingen ook heel erg herkenbaar zijn in het dagelijks leven. Ja? Terwijl als je dan de grote arcana bekijkt, die symbolieken zijn wel wat meer filosofisch en wat meer diepgaand spiritueel. Oké, ik hoop dat jullie een goede basis hebben gehad hiervoor. Als je dit soort simpele dingen voor ogen houdt en de dingen die we hebben besproken herinnert, dan zal jij niet alleen maar de tarot goed gaan begrijpen, maar je gaat elke traditie heel goed gaan begrijpen. Want het hele, nogmaals, de rode draad in alles is jezelf transformeren, maar het geeft je de tool om hoe je dat moet doen. Dus als je tarot leuk vindt, dan kan je tarot gebruiken daarvoor. Als je bijvoorbeeld vrijmetselaar leuk vindt, dan kan je een vrijmetselaar kiezen. Alhoewel, ik zou dat nu niet doen, want er zitten allemaal corrupte mensen daarin. Als jij Rozenkruispad wil nemen, dan doe je dat. Gaan we ook een keertje erover hebben. Als je bijvoorbeeld Kabbalah wil doen, kan je het ook doen, etc. Heel vaak, tradities die lenen dingen van elkaar ook. Dus het is eigenlijk handig om alle tradities te weten. Maar het heeft te maken waar voel je je thuis. En dat is dan je basismateriaal van lessen. En dan kan je dan van alle andere tradities ook meenemen, het goede meenemen en jezelf transformeren. Dat is het. Niks anders. Ja? We moeten gewoon morele mensen worden. Dan moet het een keertje gebeuren. Oké. Ik heb hier, dit is mijn eigen, niet vergeten, dit zijn ook mijn eigen kladbladjes en zo. Dus ik heb iets voor jullie gedaan. En dan als je tijd hebt en energie, dan kan je het downloaden. En dan heb je het ook gratis voor jezelf. Wat wij doen heel vaak is in het occulte, we gaan die tradities met elkaar linken. En zodat wij zeg maar een groot beeld krijgen en inzicht krijgen. Want dat probeer je te creëren. Je probeert met al deze gereedschappen, wat we dan noemen occulte traditie, zijn gereedschappen voor inzicht. Zodat jij dan dieper je bewustzijn kan verdiepen. Je kan dieper dingen begrijpen, hoe ze daadwerkelijk werken. En ik praat over je bewustzijn zelf. Dus het heeft te maken met je denkproces. Er zijn 4 werelden, die hebben we ook gehad vorig seizoen. Kabbalistische werelden, de Atsilut, de Bria, Yetzira en Isaia. Of Asiya, dat moet je zo zeggen. Ja? Die zijn de 4 werelden die terugkomen in wat we dan noemen de klassieke elementen. Dit zijn niet de basiselementen, maar de klassieke elementen zijn anders. Hè? Klassieke elementen zijn vuur, water, lucht en aarde. Voor de mensen die niet weten wat de basiselementen zijn, heb ik ook een keertje erover gehad. Maar het is dan zuurstof. Ik heb in het Engels hydrogen. Het is zuurstof, stikstof, nitrogen, zeg maar. Oxygen, hydrogen, nitrogen en carbon. Ja? Ik weet het niet in het Nederlands nu, dan moet je het maar gewoon vertalen. Maar er zijn de 4 basiselementen. Oké? Maar de 4 klassieke elementen is vuur, water, lucht en aarde. En dat zijn de materiële elementen. En de 4 basiselementen zijn waar alles ervan bestaat. Dat is dan eigenlijk levenselementen. Die je hebt in alle leven. Oké? Dan heb je ook de menselijke aspecten hiervan. Dat is hetzelfde. De geest, ziel, persoonlijkheid en lichaam. Dan heb je dan wat ik dan noem dan de meta-archetype. Dus zeg maar de hoogste archetype. Dan heb je vader, moeder, zoon en dochter. Waarvan dochter heel vaak in de meeste traditie vergeten wordt. Oké.
Maar het moet altijd 4 zijn. Dus we zijn de 4 basis. Uit die 4 basis kunnen we dan de bewustzijn op allerlei manieren kunnen we het analyseren. Als je dat tot nu toe niet hebt begrepen, deze tools zijn er om jouw eigen bewustzijn te begrijpen en jezelf wat? Transformeren. En dat kan je alleen maar doen als je begrijpt. Oké? Dus begrijp wie je bent en wat je wil worden. Dat is dan de reden. Dus dat is dan, en dan zie je daar, ik heb het wel gekenteld. Dan zie je daar boven het plaatje daar, zie je dan de 4 kabbalistische werelden. Want Kabbalah gaan we bespreken vandaag. Met de Hebreeuwse letters, gekoppeld met de tarot. En dan zie je dat Atsilut, Bria, Yetzira en Isaiah. Ik heb het uitgebreid over gehad, seizoen 3. Dus als je over Kabbalah wil weten, ik zou zeggen, die kant op meteen gaan. Ja? Maar dan zie je daar 4 kabbalistische bomen in elkaar verweven. Dan zie je ook hoe vuur, water, lucht en aarde in elkaar verweven zijn. Tot aarde. Dus uiteindelijk aarde is de laatste, wat ze dan ook noemen uiteindelijk in de Kabbalah Malkut. Oké? Dus laten we even doorgaan. We zijn er bijna hoor. Ja, dit gaan we niet helemaal bespreken. Maar je ziet daar de groenetjes. Dat is de tarotkaart. Die zijn een klein beetje anders dan de white. De Golden Dawn tarotkaarten en de White Smith, wat wij nu aan het doen zijn, tarotkaart. Die hebben de standaard namen. En die heb ik daar de Hebreeuwse letters aan gekoppeld. We gaan ze allemaal met de White Smith kaart, gaan we die allemaal bespreken. Nu, vandaag. Ja? Dus daarom sta ik hier niet te lang. Maar je ziet daar aan de linkerkant, helemaal aan de linkerkant, zie je daar de Hebreeuwse alfabet tot de kaf. En dan zie je dan de betekenis van de letter. Die krijg je ook zo direct van me. En de betekenis van de tarotkaart. Dus ik heb eigenlijk met dit, met dit matrix, heb ik alles bij elkaar gebracht. En welke archetype het is, ja, dat is geen probleem hoor, Anne. Je kan alles teruggaan om nog een keer te kijken. Maar goedenavond. Ja, dus je kan dit gebruiken als een soort van raamwerk. Want het is eigenlijk een framework. Ik heb een archetypische, wat ik dan noem een archetypische kader gemaakt. Waar je dan zeg maar al deze dingen kan linken. En hopelijk geef je er dan verdieping. Dus wanneer je die kaart, ja, dankjewel Ivanisha. So, wanneer je die kaart bij elkaar brengt, ja, dan kan je een kaart pakken en dan weet je de Hebreeuwse letters. Je weet meteen wat de kaart betekent. Je weet meteen wat de Hebreeuwse letters betekenen. En je weet meteen welke element het is. En wat hier niet, waarom ik dan de klassieke elementen erbij heb gezet, is namelijk dit. En je weet meteen ook de wereld in de Kabbalah. En helemaal achteraan zie je de minor arcana, dus de kleine arcana troef, dus de trumpkaart. Op het moment dat je de element weet en op het moment dat je dan de meta-archetype weet, al die dingen, dan kan je ook naar de desbetreffende kleine arcana gaan om de aspect van Aleph of de dwaas te ontwikkelen. Bijvoorbeeld, als je dit bekijkt, dan ga je leren hoe je dit moet gebruiken. Als je dit begrijpt, dan zie je hier, dan zie je Aleph, dat is dan de eerste letter. Dat gaat over de dwaas. En in alle tarotkaarten, dus ik heb hier 3, is nog steeds de dwaas. Als je dan de derde bekijkt, dan is het anders voor de tarotkaart van Aleister Crowley. Dan heet hij de priesteres. Ja, maar alle andere kaarten heet hij gewoon de hoge priesteres. Maar laten we teruggaan naar de dwaas. Dan ga je helemaal naar achteren. Wat betekent de letter? Betekent een os, begin. Wat betekent de kaart? Vrijheid, potentie. Welke element is het? Het is lucht. En de element lucht. Maar de meta-archetype is de zoon. Dus de dwaas is de zoon. Ja? Het is een heel apart. Want je zou denken, creatie begint bij de vader. Of bij de moeder, wijze van spreken. Maar het begint bij de zoon. Want er is een actie die plaatsvindt. Dus daarom begint de dwaas, refereert naar de zoon. Maar je kan zeggen de vader met de zoonkwaliteit. Kan ook, weet je. Maar dan kan je zien, de actie daar is nodig. Dus het is een zoon.
En dan zie je daar de Yetzira, vorming. Ja. En dan zie je daar de arcana, de kleine arcana, dus de zwaarden. Dus als je dan dit aspect van jezelf wil ontwikkelen, dan zou ik dan heel snel misschien naar de kleine arcana gaan voor de zwaarden. En vandaar die uitleg van al die dingen van kleine arcana en grote arcana, maar nu zie je, het komt allemaal nu bij één. Ja? Het wordt één gehele ding. En de eerste kaart heeft te maken ook met je persoonlijkheid. Want sommige van die dingen zijn het ook ontwikkelen van je ziel, van je emotie. Als we praten over ziel, praten we over emotie. Ja? En, maar goed, het is misschien niet 100% één op één of 100% goed. Maar tenminste heb je iets. Dit is een artificiële kaart. Dit is de tweede aspect ervan. Die mag je downloaden, mag je gebruiken. Het is dan nogmaals, het is mijn klad. En ik deel met jullie. Dus dan kunnen jullie dat gebruiken om jezelf ook te ontwikkelen. Hier en daar misschien kleine foutjes, maar voor de rest is het best wel, is wel goed. Ja. Ik ga jullie nu al vertellen, bijvoorbeeld Alef hier. Ik heb het Yetzira gedaan. Omdat Yetzira natuurlijk de luchtelement is. Als je hier bekijkt, dan zie je Yetzira daar. Is luchtelement. Dus ik heb het de dwaas ook daar gezet, omdat het de zoon is. Oké? Maar als wij praten over, en de tweede ook, met Bet ook, is ook Yetzira, wat eigenlijk vorming is. Het is heel merkwaardig, omdat de Bijbel begint met Bet. En dan gaan we ook volgende seizoen gaan we erover hebben. Het begint met Bet. En het is een hele, als de orthodoxe Joden geloven dat de creatie met de alfabet van de Hebreeuws die we vandaag gaan bespreken is begonnen, dan zou het moeten beginnen met Alef, met A, wat wij dan noemen A. Maar het is met B begonnen, wat hun dan noemen Bet. Ja? Dus dat is eigenlijk heel erg merkwaardig. Want de eerste woord in de Tanakh, wat dan kan je ook zeggen in Genesis, dat heet Bereshit. En Bereshit is een woord die begint met Bet. Ja? Dus, en hier dan zie je ook dat Bet eigenlijk ook Yetzira is. En het is niet eens Bria, want Bet is Bria. Het verwijst naar Bria. Dat is dan zeg maar, het waterelement. Wat niet slecht is, want als je de Bijbel leest, dan zeg je van dat de wereld was in chaos. En chaos is het waterelement, wat ze ook in Egypte Nun noemen. Nu kan je wel beginnen, als je deze dingen gaat begrijpen, dan als je de Bijbel leest, dan wordt het duidelijk als ik weet niet wat. Het is niet meer van christenen, halleluja, glorie God. Dan ga je echt begrijpen wat de fuck ze eigenlijk erover hebben. En dan kan je jezelf ook aanpassen tot iets zinnigs. Dan kan je beter begrijpen hoe je bewustzijn kan ontwikkelen. Maar goed, het is daar voor jullie gebruik, alsjeblieft. Ik hoop dat jullie heel veel plezier mee hebben. En volgend seizoen ga ik natuurlijk meer erin. En dan kan je dat allemaal combineren. Nou, Alef, dan zie je daar. Ik heb voor de duidelijkheid, we beginnen bij de zoon. Want ik heb net al verteld dat het bij de zoon is. Maar dan zie je daar, ik heb het net niet verteld, maar in de seizoen 3 heb ik het wel verteld. Voordat je dan Keter hebt. Keter is de eerste gele bolletje daarboven. Of eigenlijk dezelfde wit. Ja? Helemaal bovenin, dus de eerste bolletje. Voordat we daar komen, dat is het licht. Daarom zeggen ze dat God licht is. Maar God is eigenlijk niet licht. Want als God licht is, dan heb je alleen maar de helft van God verklaard en gezegd. Zelfs in de Bijbel staat dat God licht en donker is. Allebei. Ja? Dus als je dan zegt God is licht, dan heb je alleen maar 50% van God uitgelegd. Om misschien 100% te zeggen, moet je zeggen hij is licht en zwart. Hij is alles en niks. Dus het is heel moeilijk om het te doen. Maar we kunnen het wel heel dichtbij komen. Maar het bolletje daar, dat is het bolletje van de zoon eigenlijk. En dan zie je ook dezelfde bolletje in de tarotkaart daarboven. Boven de dwaas zijn hoofd zit daar een zon. Dat is Keter. Oké? Dus, en dan zie je ook dat de ziel niet de vader is. Dit is de ziel als in zijn. Daarom heet dit kaart niet. Hij heet niet de dwaas. Hij heet eigenlijk de ziel. Wat
het woord soul in het Engels is omgegaan naar full. Soulful. Dat is eigenlijk de corrupte vertaling geweest. Door de jaren heen hebben ze dan van ziel, hebben ze het heeft ook te maken met je bent een beetje gek om je goddelijkheid achter te laten om in dit troep te komen, laat ik het even zo zeggen. Ja? Dan ben je een dwaas, ja. Dus de dwaas is de zoon. En dan heb je dan de vader is Ayin. En de moeder, de moeder is Ayin en Ayin. Het is andersom, dit is niet goed trouwens. Ayin en Ayin Sof. En dan heb je Ayin Sof Ahur. Dat is dan de zoon, dat is Keter. Ja? Dus, maar hier zie je wel, het begint in principe bij de twee ouders, de vader en de moeder. Zo begint de echte creatie. Dus de Bijbel begint niet helemaal bij het begin. Ik ga je een klein beetje een tipje van de sluier al geven. De Bijbel begint niet helemaal bij het begin. In het algemeen, de Bijbel is letterlijk een verhaal die ons verteld wordt om ons te vertellen, tot nu toe, dit is belangrijk voor jou om te weten. Voordat is niet belangrijk. Begin maar dit te begrijpen en later komen we wel op die andere dingen terug. Dat is het eigenlijk. Ja? Want dan praat ik over de linker en de rechterpad. Dus dan zie je daar hier, als je goed bekijkt, zijn er 3 pilaren hier. Je hebt de middelste pilaar en dan heb je links en rechts. En het heeft te maken met links, omdat de zwarte bolletje daar, of laten we zeggen de rode bol eigenlijk betekent judgment, oordeel. En de blauwe bolletje daar betekent genade. Dus de pad van genade of de pad van oordeel, of pak je de middelste pad is de pad van de zoon. Waarvan de gele bolletje die daar ziet, de Stefiret, dat is de zoon. Eigenlijk is zelfs de zon. Dit is een symbolische representatie van jouw spirituele groei. Maar dit is ook een symbolische representatie van elk component, elk stukje van je leven. Het heeft te maken met het kleinste aspect van het leven, maar ook het grootste aspect. Dit is zelfs de 11 planeten in onze sterrenstelsel. Ja? We hebben 11. Ja? Waarvan 7 belangrijk zijn. En waarvan eentje, ja, in principe, wat ze dan, ja, ik wil daar niet erin, maar niet erover hebben, maar het komt elke 3600 jaar komt het in onze sterrenstelsel komt het langs. Oké? Dus er zijn eigenlijk 12. En er zijn zelfs, hoe noem je dat? Ze zeggen zelf dat er zelfs 13 zijn. Ja? En dat ga ik allemaal duidelijk maken zelfs in de Bijbel, want dan heb je het te maken met de 12 stammen van Israël, bla bla bla. En dan komt er een 13 erbij, jongetje erbij, die eigenlijk niet behoort bij, maar hij is er wel, et cetera. Dus dat komen we erop. Maar het punt is, daar komen ook de 12 stammen, de 12 maanden. In principe hebben we niet 12 maanden, we hebben 13 maanden, mensen. Ja? En daar hebben we ook de 12 kamers van de zodiac. Of wat ze dan ook noemen de constellatie. De 12 kinderen van hoe noem je dat? Van de patriarch, van Abraham. Daar komen de 12 stammen vandaan. En de 12 discipelen van Christus. Ja? Dus het nummer 12 is heel belangrijk, heel prominent niet alleen maar in Kabbalah, maar ook in de geschriften. Oké, dat is heel veel dat ik jullie nu geef, in een heel kleine, maar de alef is dan de stap van Keter naar wijsheid. Ja, het is dan Chokma. Het betekent, letter alef betekent os, een symbool van kracht en lucht. Ja, vooral het idee van lucht, het idee van je bent lichtjes. Ja, je ziet daar, die mannetje die gaat dan vallen. Ja, waar begin en puur potentieel. Dus je begint iets.
Eigenlijk, dit is een kaart van beginnen. Je moet die nieuwsgierigheid in je hebben. Dit kaart zet ik heel vaak gelijk met de page. Wat ze dan ook noemen in het Nederlands, een schildknaap. Ja? Dat is altijd dat die nieuwsgierig is. Altijd de zin heeft om iets nieuws te starten. Altijd een energierijk persoon. Dus dat moet je ontwikkelen in jezelf. Ja? Dus om van niks, wat dan een keter is, of van alles kan je zelf zeggen, naar wijsheid te gaan, dan moet je starten. Dus deze kwaliteit moet je dan ontwikkelen. Om van de witte naar de grijze te gaan. Ja, zo moet je het zien. En dan pad van levensboom en meta-actieve zoon, hebben we al gehad. Oké, nu gaan we naar het bed. Ja, dat is aan die andere kant van alles naar begrip. Daar moet dan focus moeten zijn. Dus als we dan zeg maar dit gaan nakijken, dan zien we dat het betekent een bed is een huis. Ja? En het heeft te maken ook met uitspraak. Als jij praat over alef, dan laat je de adem weg. Zo zeggen ze ook van de naam van God in de Bijbel heeft te maken met ademhaling. Ja, ze noemen dat Yahweh, maar in het Hebreeuws is het Yod-Heh-Vav-Heh. Dus de ademhaling technieken, dat leer je ook in het oosten, bij de yoga-tradities en noem maar op. Ja, ademhalen. Ja, dan zie je ja, wee, ja, wee, ja. Dus dat is dan de he. Straks krijgen we ook de he. Ja? Dus de bed, je ziet ook dat je de mond, dus je pakt de adem en je zet hem in een huis. Ja? Dus dit zijn dingen die onze eigen letters, die hebben dat niet. Ja, het is allemaal fonetisch, maar de Hebreeuwse letters is ook pictografisch, dus het is ook een pictogram, het is ook een beeld, maar het betekent ook iets. Ja? Dus het is bed 2 balans. Bed is balans of partnerschap, dat is nummer 2 in de magische manifestatie en focus. Dus om van potentie naar begrip te gaan, heb je focus nodig. Dus als je iets wil begrijpen, dan moet je focus ontwikkelen. Dat is wat hij zegt. Dat is de reden waarom het op de boom zit op die manier. Mogen jullie dat? Ik hoop dat dit belangrijk begrijpelijk is, want dan wordt de rest heel makkelijk. Oké? Dan hebben we dan Gimel. Gimel is kameel. Dan zie je daar, het is van de pad van Keter naar Teferet. Teferet trouwens is de zoon zelf. Of als we het mogen zeggen, de zon zelf. De fysieke zon. Maar ook jij als persoon, die moet daar zijn. Ja? Je moet daar zijn. Je ziet ook dat alle andere aspecten, die krijgen hun balans, eigenlijk hun zijn, in de zon. Dit is de reden waarom ik tegen iedereen zeg, van jij moet de zoon worden. En dat is ook de reden waarom de Hebreeuwse mensen, vooral de religieuze Hebreeuwse mensen, die geloven wel in wat ze dan noemen, de Messiach, Nagid. Dat is dan de andere woord in het Nederlands, betekent dat de Messia, de prins. Dat betekent Israël, prins met God. Ja. Ze geloven wel erin, maar ze geloven niet in de Jezus die de Griekse, eigenlijk uit de mythologische hoek van de Grieks en de Romeinen is ontstaan, zeg maar. Ja? Maar uiteindelijk is het hetzelfde idee. De gele bolletje daar is waar alles, dus al die andere bolletjes, die komen tot één, die krijgen hun gedaante in de zoon. Dus met andere woorden, jij moet de personificatie zijn van al deze kwaliteiten. Jij moet een wijs persoon zijn. Jij moet een persoon zijn van begrip. En dan vertelt de tarotkaart hoe je deze 10 aspecten, goddelijke aspecten, brengt in jouw persoon. Ja? Dus dat je dan zelf zo'n Christusfiguur wordt. Dit zijn de stappen dat je dan een Christusfiguur maakt. Dat is heel simpel. En tarot gebruik je om de stap van A naar B te gaan. Ja? Ik hoop dat dat duidelijk is. Dus dan heb je dan Gimel. Gimel trouwens betekent
kameel. En symbool voor beweging en verbinding. Maar het is ook symbool van rijkdom. Daarom gaan ze de kameel in de oosten in ieder geval. Als je dan zo'n bruiloftscadeautje geef je dan zeg maar de vader van de bruid een kameel als cadeau. Want de kameel betekent ook rijkdom, maar het betekent ook verbinding. Want je verbindt twee gezinnen bij elkaar. Zie je hoe symbolisch alles is? En ik hoop dat jullie dit soort dingen gaan begrijpen. Want dit soort dingen die zijn in onze onbewustzijn gegraveerd zelfs. En ik zeg niet de kameel zelf, voor ons is de kameel niet gegraveerd, maar heel veel andere aspecten van onze psyche zijn vanaf geboorte al op die manier gegraveerd. Dus ook al denk je begrijpt het niet, is het toch wel daarom is het beter als je bewust met dingen omgaat, in plaats van onbewust met dingen omgaat. Dus je gaat bewust met jezelf om. Waarom ben ik boos als Glenn dit zegt? Waarom ga ik huilen als die persoon dat zegt? Waarom voel ik me zo? Je moet je psyche beginnen nu te gaan begrijpen en ontwikkelen, bewust ontwikkelen. Ja? Dus het is, nummer 3 is hier gekoppeld, is harmonie, de hoge priesteres, en het verbindt natuurlijk, en het is de moeder trouwens als archetype. En dan hebben we natuurlijk de Dalet. Dalet is dan zeg maar de keizerin. En dit is dan zeg maar tussen begrip en wijsheid. Dan daar heb je de keizerin voor nodig. En de keizerin staat voor stabiliteit en fundament. Eigenlijk meer in de zin van je moet fundamenteel begrijpen. Dat is het eigenlijk. Ja? En dus je moet dus je begrip moet stabiel zijn om naar de wijsheid te gaan. Dus van begrip naar de wijsheid heb je dalet nodig. De deur, een toegang voor overvloed. En dit is ook de reden waarom ik zeg, want yes, Gisela, heel goed, bewust jezelf programmeren. Dit is, de deur betekent ook overvloed, want dit is een kaart ook van overvloed. Dit is ook de reden waarom ik zeg, je moet in overvloed, en nog eens een keertje in overvloed, kennis tot je nemen. Oké. En ik heb bewust, als je dit ziet, het is alleen maar voor de mensen die mijn show luisteren, die ik dit geheimpje, zeg maar, of dit golden nugget gaat geven. Ik heb de kaart, als je er goed kijkt daar, heb ik op de plek van de kruis gezet. De kruising daar. Ja? Helemaal bovenin, boven de hoge priesteres, heb ik de kaart gelegd. Ja? Zeg maar zelf horizontaal. Oké? En ik heb het daar in het midden. Daar in het midden is nog een andere sfirot. Dat sfirot heet Da'at. Dat Da'at is de sfirot van kennis. Dat is gewoon kennis. En kennis moet je in overvloed hebben om de transitie te maken van begrip naar wijsheid. Wijsheid is begrip in actie. Ja, dus een wijs persoon, wanneer die begrepen is, handelt die correct. Domme mensen handelen niet correct. Hun gedrag en hun actie zijn in chaos. En dat zie je ook. En hoe zien we dat? Heel makkelijk. Aan hun resultaten. Dus hun leven is een potje. Hun gedachtegang is gewoon een potje. Corrupt als de weet niet wat. Ja? Dat is niet zo moeilijk hoor. Dus jouw gesprek en wat je zegt en wat je denkt en hoe je met elkaar omgaat, vertelt boekdelen van jezelf. Oké? Dus dat is dan de Dalet. Dalet is deur, toegang hebben we gehad. De creatie en vruchtbaarheid hebben we over gehad. Verbind natuurlijk, ja, hebben we ook over gehad. Oké, dus dan gaan we naar de keizer. De keizer is van Chokma naar Tefiret. Van wijsheid naar, eigenlijk kan je zeggen, balans. Ja, daar heb je de keizerstructuur voor nodig. Ja? Dus als je dan wijs bent, wat heb je dan nodig om een gebalanceerd persoon te worden? Structuur nodig. Ja? Dus dat is bijna zelfs een no-brainer. Maar als je die kaart bestudeert en gezamenlijk met de Kabbalah, dan kan je dat met elkaar koppelen. Dan weet je wat je moet ontwikkelen om van de een naar de andere te gaan. Ja, en dan de keizer is natuurlijk autoriteit en structuur. En 5 is verandering, is transformatie natuurlijk. Ja? Mensen, ik geef jullie gouden stukjes, kan je zeggen. Ja? Om jezelf te ontwikkelen.
Dan krijg je geen enkele kerk en geen enkele school. Jammer genoeg. Deze dingen moeten, zeg maar, je psyche moet op school geschreven worden. Op de juiste manier in ieder geval. Met verschillende aspecten. De Vav. De Vav is eigenlijk, ik ga het zo direct uitleggen, maar de Vav is eigenlijk de pad van Chokma naar Geset. Geset is genade. Ja? Dan zie je daar, je kan de pad van Geset en Gebura doen. Geset wordt ook Gebula genoemd, by the way. So, sommige plekken zie je dan Gebula en dan Gebura. Eentje met de lamet en de andere met de resh. Dus de resh is de R, onze R, en de lamet is onze L. Dan zeg je Gebula of Gebura. Ja? Gebura is rood, Gebula of Geset is blauw. Blauw betekent genade. Is geen liefde. Liefde is in principe tefiret, is beauty, is schoonheid. Dat is liefde. Ja? Daarom wordt liefde en schoonheid bij elkaar gebracht, want het is tefiret. Het is niet blauw, het is niet gezet. Gezet is geen liefde. Gezet is genade en genade is geen liefde. Genade, wel, een aspect van genade kan liefde zijn. Dus genade kan liefde uit je liefde kan genade voortvloeien. Dus omdat je iemand lief hebt, ben je genadevol. Ja? Maar als je ook iemand lief hebt, ga je hem ook oordelen, want het is rood. Ja? Alles moet uit liefde komen en liefde is daar in het midden. Ja? Daarom zeg ik ook dat liefde balans is. Hier zie je het ook weer. Ja? Dus dan heb je dan zeg maar vanuit wijsheid. Als je dan, vanuit Chokma naar Geset wil gaan, dus vanuit wijsheid naar genade wil gaan, dat is de pad van genade, dat is de rechterpad. Dat noemen ze ook de rechterpad, de pad van genade. Dan heb je de pad van oordeel, wat de meeste mensen kiezen. Dat is ook de satanische pad, wat ik dan noem de satanisme, satanische pad. Dat is de pad van oordeel. En dan heb je dan de pad van genade, dat is meer de pad van religie. Ja, zogenaamd religie, maar tegenwoordig is dat de religies die we nu hebben in werking in onze samenleving op dit moment, in deze cyclus van het leven, die hoort bij de satanische kerk. Dus ze zijn allemaal links. Ja, dus het pad van oordeel. Dus de huidige religie. Het zijn geen echte religie. Echte religie is de pad van genade, is aan de rechterkant daar. Dus daarom is de hoge priester ook het symbool ervan. Dat zie je ook heel duidelijk. En dan zie je hier de 6, de harmonie. Ja. Het is eigenlijk harmonie. Dus in principe doe je gewoon wat gezegd wordt, zolang je met de natuurwetten harmoniseert. Het betekent een haak, trouwens, de Vav. Een verbinding tussen hemel en aarde. Okay? Dus jij bent een verbinding tussen hemel en aarde. En het is natuurlijk hierofant en vader. Dit is de vader-archetype. Nu hebben we dan een geliefde. De geliefde mensen, voor de mensen die niet begrijpen wat het verschil is tussen twee en geliefde. Geliefde heeft te maken met het samenbrengen van twee extremen. Nummer 2, dit is eigenlijk nummer 6 in de tarot, maar nummer 7 in de kabbalistische pad is de pad nummer 7. Maar in de tarot is het nummer 6. En die representeert natuurwetten. En natuurwetten heeft te maken met de twee extremen. Dus op nummer 2, wanneer je op nummer 2 bent in de tarotkaart, ben je bewust dat er twee keuzes zijn. Als je hier bij nummer 6 bent, dan ga je dan een compromis sluiten tussen die twee keuzes om balans te creëren. En straks ga je in de gematigdheid zien met de andere kaart, dat is dan zeg maar, de engel bij die twee bekers. Dat is dan, representeert balans, dat is dan het behouden van die balans. Dus hier is het creëren van die balans. De eerste 2 praat over dat je 2 extremen hebben. Dus een man en vrouw kan je zeggen. Hier praat je de man en vrouw bij elkaar brengen. En dan daarna praat je over het behouden van de man en vrouw bij elkaar. Ja? Dit is allemaal het concepten. Die concepten moet je dan allemaal begrijpen. Maar goed, dit is Zayin. Zayin is ook de Palus. De Palus is dan wat ze dan noemen
erectus penis, de penis erectus. Ja? Dus dat is dan dat Zayin. En dat is dat woord, dat gebruiken ze ook. Ik heb Joodse vrienden, dus ofwel ze zeggen Hebreeuwse vrienden. En ik leer heel veel van ze. En ik had natuurlijk ook bij rabbis bepaalde dingen lessen genomen en zo. Dus wat niet makkelijk is trouwens. Maar in ieder geval, ik had een beetje geluk, ik ben een klein beetje een gelukvogeltje. Dus, maar ik heb in ieder geval. En die hebben me dat verteld dat dit ook gezien wordt als de Palus erectus. Dus in ieder geval, de museum heeft te maken met introspectie naar binnen gaan, een dualiteit. Want je hebt natuurlijk die twee dingen die bij elkaar komen. En ja, dus dat is de Zayin behoort hier. Nou, Get is de kaart van persoonlijk, wat ik dan zelf noem de persoonlijkheid. Ja, en die verbindt, dus je moet eigenlijk streng zijn. Die verbindt begrip met gebura, dat is dan oordeel. Dus, en nogmaals, mensen, oordeel betekent niet dat het automatisch slecht is. Heel vaak zeggen mensen dan, God is genade, betekent dat God niet oordeelt of zoiets. Ik weet niet waarom mensen dat denken. Maar als je dan naar de wereld kijkt, ik zou zeggen, we worden heus wel beoordeeld hoor. Alleen maar niet genoeg. Want wij transformeren onszelf niet. Wij veranderen onze gedachten en onze acties niet. Dat is het hem juist. We zijn in een comfortzone. En zo nu en dan wordt de wereld een beetje geschud. Om een beetje wakker te maken. Ja? Maar ik vind het niet goed genoeg. Dus dat betekent dat we nog steeds een beetje in het genadige aspect van dit boom zitten. Ja? Maar dit is een persoonlijkheid. Met bepaalde persoonlijkheid kan je dan zeg maar vanuit begrip helemaal naar oordeel gaan. Dus als je iets begrijpt, moet je kracht en zelfbeheersing hebben om te oordelen. Ja? Want heel vaak als je beoordeelt, gaan mensen je ook zeggen, ja, je mag niet beoordelen. Wel, je mag beoordelen, zolang het volgens de natuurwetten zijn. Dat is het probleem juist. Wij weten het over de natuurwetten niet. Dat is de reden waarom ze zeggen, je mag niet beoordelen. Ja? Maar geloof me, ik beoordeel wel hoor. Dus Get betekent om de omheining, symbool voor grenzen en controle. Dat is Get. En het verbindt natuurlijk die twee. Dit is de zoon ook weer. Want de zoon is degene die de persoonlijkheid bezit en heeft. Ja, dat is de reden voor de zoon. Om goddelijkheid op aarde te brengen. Dat is de hele reden waarom Jezus zegt, ik ben God op aarde. Zodat jij representeert de Vader op aarde. Maar om dat effectief en goed te doen, moet je jezelf wat? Ontwikkelen. Je moet jezelf wat? Wijs hebben. Je moet de plan van de Creator begrijpen eerst. Ja? Want je kan niet deelnemen aan een plan waar jij geen benul van hebt. Dus hoe kunnen we achter die plan komen? Hoe we dat doen is door de natuurwetten. Hoe weten we dat de natuurwet een plan is? Wel, als de creator dat niet wou, dan zou het niet daar zijn, toch? Dat is dan de achterliggende gedachte uit deze tradities. Ja? Dus het is op zich vrijwel een traject. Ja? En omdat je dan begrijpt wat je dan uiteindelijk het doel van is, het doel van het leven, het doel van groeien, het doel van ervaren, dan ga je uit die basisconcepten ga je begrijpen, de dagelijks leven, hoe je keuzes moet maken. Daar helpt de kleine arcana ons mee. Ja? Dus, maar goed, Tet is dan tand. Is ook een slang eigenlijk. En die zorgt voor de stap van Gebura dus van oordeel naar genade. Dat is via dit kaart gebeurt dat. De krachtkaart, Tet. Dit is ook de kaart van Kundalini trouwens. En heel toepasselijk. Want als je ziet ook, hij zit in het midden. Als je terug mag gaan. Hij zit daar in het midden weer. Ja, van die tweeën. En in principe zelf, ik had het bijna in Tefiret zelf gezet. In de
plek van de gele bolletje daar. Dat is dividend. Ik heb bijna daar gezet, maar ik heb gezegd, dit zet hem niet daar, laat hem maar gewoon lekker in het midden daar. Maar dat is dan wat we dan noemen de kundalini kracht. Dat is dan ma'at, maar in het klein, in je lichaam. Ja? Wat de christenen ook de Heilige Geest noemen. Wanneer ze praten over je moet dan met de Heilige Geest moet je dan ga je in tongen spreken en dat soort dingen. Dan blijf je voor je ga gewoon lekker tongen, zou ik zeggen. Ja? De Heilige Geest, de echte, wat ze dan noemen Heilige Geest, wat ze dan de Egyptenaren noemen de Sekhmet Energy, die wordt alleen maar wakker als je deze dingen. Je ziet de pad hier, wat je moet doen om die heilige quote-unquote geest te krijgen. En jij gaat mij vertellen dat de christenen die rondlopen nu al deze kwaliteiten hebben? Dan ga je dat mij echt vertellen? Laat me niet lachen, man. Dus als jij die kracht wil hebben, wat de kracht van Christus is, dat is de kracht die Christus gebruikt om water wijn te maken. En al die tradities en die verhalen die je hoort over de Christus die op water kon lopen. Wat hij zegt is dat op het moment dat je deze kracht in het klein hebt, want kan je dan de grote ook beïnvloeden daarmee. Het is een frequentie, mensen. Ja? En waardoor je dan ook invloed hebt op de wereld om je heen. Ik hoop dat dit een beetje, een klein beetje klinkt. En de meeste mensen kunnen die dingen niet begrijpen, man. En dat is ook omdat ze dan niet, ik weet niet, de denkwijze hebben ontwikkeld om dit soort dingen überhaupt te begrijpen. Want heel veel mensen zitten dan vast in dagelijkse events. En ze kunnen abstractie en patronen niet herkennen. En dat is het probleem. We moeten dingen van abstract naar concreet brengen. En op het moment dat je in een concrete situatie zit, de abstracte element daarin zien. En dan kan je dan de grote gebruiken om de kleine, zeg maar, te beïnvloeden. Weer een nugget gegeven. Gratis en voor niks. Ja? Je kan alles beïnvloeden op de fucking wereld waar we in zitten. Alleen maar je moet begrijpen hoe je het allemaal moet doen. En je moet dan ook de andere mensen respecteren. Dat is het juist. Wij respecteren elkaar niet. Wij denken dat we elkaar slaven zijn. Dat is het juist. Het begint met het idee van de dwaas. De dwaas is een vrije ziel. Het komt naar binnen en hij is puur en vrij. Hij is niet gecorrumpeerd door naar school te gaan en die fucking LGBTQ bullshit gaat leren en al die andere onzin. Oh, dit is geen man, dit is een vrouw. Dit is geen vrouw, dit is een man. En op een gegeven moment weten ze niet eens wat de fuck. Luister, preferentie is, iedereen mag besluiten wat hij wil zijn. Nogmaals, de wereld is bedoeld daarvoor. Ja? Zolang je anderen niet tegenhoudt om ook te zijn. En jouw onzin, zeg maar, vertelt. Dat is het probleem. Ik geef je tenminste iets dat je jezelf goddelijks mee kan maken. In plaats van, je kan ook zelf zeggen van mijn pronouns, ik ben een hem, maar ik identificeer me als een zij. Nou, ik identificeer me ook als een fucking hond, of als een fucking kat, of als een fucking, elke dier dan ook. Ja, maar het betekent niet dat het waar is. Ja, het is je fantasie, leef gewoon je fucking fantasie. En laat de rest van de wereld met rust, man. Want de wet zegt anders. Als je naar buiten kijkt, dan krijg je mannelijke energie en een vrouwelijke energie. En dan klaar. En dat is het punt pas, het einde fucking verhaal. En de mannelijke energie manifesteert zich als een mannelijke figuur. En een vrouwelijke energie manifesteert zich als een vrouwelijke figuur. Als je een man bent en je wil een vrouw zijn, ga dood. En dan kom terug als een fucking vrouw. Dat kan. Dat is allemaal mogelijk. Ja? Of als je dan zeg maar een vrouw wil zijn in een mannelijke lichaam, dat kan ook, maar dan ben je nog steeds een mannelijke energie. I'm sorry. En dit is het probleem. Mensen willen mijn verhaal niet horen, omdat het is natuurlijk niet populair. Het is niet hetgene wat je daar buiten hoort en wat iedereen zeg maar zegt, oh, laten we het maar doen. Het is niet hoe we moeten omgaan met elkaar op aarde. Je mag je opinie hebben, maar opinie is dat. Opinie. Ja? Maar er zijn ook wetten, natuurwetten. En het zijn geen mensenwetten. En dat moeten we gaan begrijpen nu. En we moeten zeg maar, op de juiste manier met elkaar omgaan. Ja? Maar in ieder geval, dit is van oordeel. Nou, een klein beetje geoordeeld net. Maar dan gaan we naar genade toe. Dan ga ik je uitleggen waarom.
En hoe ga je uitleggen hoe je moet veranderen? Ja? Dat krijg je niet op school natuurlijk. Daarom vallen mensen in deze onzin elke keer. Komen ze met alles wat de onzin. Ja, je moet prikken. Of je moet dit doen. Je moet dat doen. Ja, omdat de regering dat zegt. Ja. Die mensen die daar zitten in de regering zijn zelf niet moreel. Hoe weet je dat, Glenn? Hoe weet je dat? Nou, heel simpel. Als jij deel maakt aan zo'n systeem, aan zo'n slavensysteem, dan ben je niet moreel. Dan ben je per definitie immoreel. Daar hoef je niet te lang over na te denken. Als je slavernij ondersteunt, dan ben je immoreel. Ga me niet vertellen, iemand die slavernij ondersteunt, dat hij dan moreel is. Een moreel persoon. Dat de universum naar hem toe kijken van, oh, laat me even hem geweldig behandelen. Nee, die gaat, als hij nu nog geen pijn heeft, die gaat die krijgen. En behoorlijk ook. Ja? Daarom zijn de meeste mensen ook in pijn. Omdat we moeten onszelf transformeren, mensen. Ja, ik zit eventjes op mijn preekstoel, maar dat moet wel even gebeuren. We kunnen niet hetzelfde blijven en denken dat we betere resultaten gaan krijgen in de wereld. We kunnen niet dezelfde slavensystemen behouden en denken dat het beter wordt. Iedereen zijn hoop is op, is helemaal hoog, want we hebben een nieuwe president. Trump is er nu. Laat me even vertellen. Ik ga je een professie doen, een waarzegger. Voordat wij dan de waarzeggerij sessie hebben, ik ga je nu al een waarzegger, hoe noem je dat? Een profetie verklaren vandaag. Dan ga je van mij krijgen. Ja? Onze slavensysteem met Trump gaat niet weg. Want dat is wat we zaaien. We zaaien slavernij. De enige wat we krijgen van Trump is meer slavernij. Dat is wat we krijgen van Trump. Een klein beetje slaaf of een heel veel slaaf. Wat is het? Slaaf. Ja? Vandaag was ik ook rond. Het gelul van Sinterklaas begint weer. Ja, ik ga daar naartoe. Ja, het gelul begint weer. Ja, het is onze traditie. Oh, dus je wil mij vertellen dat jouw traditie een traditie van slavernij. Dus je wil dat je kinderen en je kleinkinderen jullie gaan herinneren als een slavenhandelaars. Dit is een traditie en onze, zeg maar, de erfenis die je wil achterlaten voor je kinderen. Slavernij. Ja? En ook dat de Nederlanders slavenhandelaars waren. Hoe weet je dat, papa? Wel, ze vieren het in een Sinterklaasfeestje. En dan gaan ze het ook vechten om dat te behouden. En dan de Antillianen en de Curaçaoënaren die hiermee zogenaamd mee eens zijn, dan ben je niet beter. Dan vind ik het zelf dommer. Dus we moeten dit soort dingen moeten weg. Dat is de oplossing. Niet een andere president of een andere pastoor of een andere muntsysteem. Cryptocurrency gaat ons niet helpen. Ten opzichte van het centrale geld zeg ik ja, cryptocurrency is een betere oplossing. Want tenminste is het niet centraal georganiseerd. Dus ze halen geld niet zomaar van je weg. Wanneer ze er zin in hebben. Want dat gebeurt er nu wel. Als je iets doet dat ze niet leuk vinden, halen ze je geld weg, joh. Ja, jij denkt dat het geld op de bankrekening van jou is. Maar goed, laten we even verder gaan. We zijn er bijna klaar, hoor. Dus dan heb je dan, de tet betekent goedheid, symbool voor innerlijke kracht. Dat moeten we gaan kweken, man. Innerlijke kracht, moed. Dit is ook de kaart van moed. We moeten moed hebben. We zijn echt lafaards. Mensen zijn lafaards. Ze durven niet op te komen en zeggen van. En onze kinderen beschermen. Want je moet je kinderen beschermen. Dit hele. Volgens mij via Pika Pika is er ook een. En de Pika Pika zeg maar, team mag mij hierover corrigeren. Maar er was een Pika Pika talkshow. Die ging over de toeslagenaffaire. Ja? Er zijn kinderen die in weeshuizen of in plekken, in gezinnen zijn beland. En die kunnen ze niet terugvinden. Hoezo dan niet? En dan kan ik niet eens begrijpen dat die ouders het toe hebben gestaan dat je je kind zomaar. Jongen, je komt niet aan kinderen. Wat is daar nou zo moeilijk aan? Het is allemaal niet zo moeilijk hoor, mensen.
En de kinderen zijn gewoon verdwenen. Dus ik ga je vertellen. Ja, 1900 kinderen. Spoorloos. Hoe bedoel je dan spoorloos? En dan word je niet eens boos hierover. Hoe bedoel je dan spoorloos? Dan ga je het gewoon fucking zoeken. Dan ga je met een fucking licht zo, hè? Dan ga je gewoon fucking zoeken. Want ze worden gereept. Ze worden opgeofferd door satanisten. Die dingen gebeuren, mensen. Iemand komt naar mijn kinderen, ga ik je vertellen, jongen. En laat me even vertellen ook. De mensen die dit soort dingen mogelijk maken, zijn de ambtenaren. Als je een ambtenaar bent, stoppen ermee. Als je een politie bent, stoppen ermee. Als je militair bent, stoppen ermee. Dat is de weg. Er is geen andere weg. Je gaat niet zeggen van, ja, ik ga hoe noem je dat? Het is mijn baan, ik moet eten. Dan blijf je dan niet zo eten. Dan eet je dan niet. Weet je hoe vaak ik per dag eet? 1 keer. Ga me niet vertellen dat je dat gaat doen. Ja, ik moet een huisje hebben. Dan ga je op straat. Ik heb gewoon geweest. Wat we niet gaan doen is immoreel zijn. Dat gaan we niet doen. Dat is iemand van principe. Dus krijg zo'n cojones, ballen, en gewoon jezelf veranderen. Want dit soort dingen gebeuren in de wereld en niemand doet niks. 1900 kinderen gewoon weg. Gewoon weg, spoorloos. En dan mag je niet agressief zijn natuurlijk, hè. We moeten allemaal lief blijven. We moeten allemaal lief blijven, Glenn. Je mag niks zeggen over de regering, je mag niks zeggen over niemand. Maar in de tussentijd, kinderen worden gereept, worden opgeofferd, ze worden doodgevonden. De kinderen komen niet aan. Maar nee, mag niet. Mag niks zeggen. Fuck de koning mag niet gezegd worden. Nou, fuck de koning, fuck de koning, fuck de koning. Fuck God, fuck je God ook. Je fucking religieuze God, die mensen aanbidden, die oorlogen mogelijk maken. Fuck het. Begin te veranderen. In deze gelovige systemen te geloven. Het is allemaal geloofssystemen, mensen. Je moet maar geloven dat Rutte en al die andere fucking koningen het goed voor je hebben. Ze hebben niks goed voor je. Ze worden niet gestraft, nee. Dit concept heb ik heel goed uitgelegd in het occulte onthuld satanisme. Ja, donker occultisme. Waarom ze dan zeg maar eronder uitkomen. Weet je waarom ze onderuit komen? Omdat de ambtenaren voeren het uit. Degene die daadwerkelijk de daad uitvoert, zijn de ambtenaren. Dat is het probleem. Wie houden die instituten tot stand? Dat zijn de ambtenaren. Door hun geloofssystemen. Ja, we moeten het allemaal hebben. We moeten het niet hebben, we moeten moreel worden. Dit moet je aan kinderen leren. Zodat wanneer ze volwassen worden, dat ze nou een beetje normaal zijn. Zeg een stelletje Mongolen rondom me heen, man. En daarom is mijn podcast niet zo populair natuurlijk, hè. Want ik zeg iedereen, ga jij jezelf aanpassen. Ik werk aan mezelf, iedereen moet aan zichzelf werken. Als jij weet wat allemaal gebeurt daar achter de deuren daar. Er zijn heel veel dingen die gebeuren op dit fucking kleine bolletje die we aarde noemen. Die mensen helemaal zitten in je comfortzone. Daarom gaat alles verkeerd, man. Jod, een heel belangrijk aspect van de Hebreeuwse letter zelf. Dit is nummer 10 trouwens. En Jod is eigenlijk het begin. Het is een kommetje. Je ziet dat het is een kommetje. Ja? Ze zeggen dat alles komt uit Jod. Dus wat ze daarmee bedoelen is de creatie zelf. Niet het begin van de creatie, maar eigenlijk de universum zoals we het nu ervaren. Ja? Want je kan alle letters maken met die Jod. Ja, dus de Jod behoort tot dit kaart, de kluizenaar. En die verbindt ook Geset met Teferet. Geset is genade met balans. Ja? Dus het heeft te maken ook met de 10 is manifestatie en voltooiing. Het heeft te maken met introspectie en wijsheid. Dus je wil en we weten hoe we naar wijsheid moeten komen. Je moet wijs zijn, introspectie doen om naar balans weer te komen.
Het is de wijze vader trouwens. Dit is een... Oké, we zijn er bijna, mensen. De jod is... sorry, dit is de kaf. Kaf is, we zijn eigenlijk letterlijk in de helft, maar we gaan heel snel naar de rooi. Komt goed. Het is het pad van Geset naar Netzach. En dit is de kaf. De kaf is eigenlijk, betekent een palm. Dus handpalm. Ja? Symbool voor kracht, controle en verandering. Het is nummer 20. Dus op een gegeven moment, je ziet ook de letters. Dus ik numeer ze hier op basis van de letters. Niet op basis van de tarot. Orde, volgorde. Niet op basis van de tarot volgorde, maar op basis van de nummers van de Hebreeuwse letter. Dus de Hebreeuwse letter die begint op 1, eindigt op 10. Wanneer die op 10 komt, dat is Jod, dan wordt die niet 11, dan wordt die 20. Ja, en dan gaat hij dan 30, 40, 50, tot hij dan 100 komt. En dan wordt hij dan 200, 300, 400. Dan is het klaar. Ja? Dus zo zie je ook, er is een hele numerieke systeem ook ingebouwd in de Hebreeuwse letters. Dit is heel belangrijk om te begrijpen, omdat wanneer je later zeg maar de geschriften, en vooral de Hebreeuwse geschriften gaat onderzoeken, dan praten ze over iets en dan krijg je weer een gouden klompje van me, zeg maar een nugget, dat is een klompje volgens mij. Dan praten ze over gewicht, een gewicht van een woord. En heel eerlijk gezegd hebben ze dit, de Sumerische talen hebben dit heel vaak. Dat ze praten over gewicht. Zelfs de Griekse alfabet heeft dat ook. Dat ze nummers toewijzen aan letters. Dus daar hebben ze ook gewicht. En waarom is het belangrijk? Ik ga je vertellen. En ik ga je ook vertellen waarom het koppelen van de Hebreeuwse letter aan de tarotkaart ook belangrijk is. Want dan geef je de tarotkaart niet alleen maar een betekenis. Bijvoorbeeld dit kaart nu, de kaf, betekent palm. En palm betekent kracht, controle, verandering. Ja? Maar de betekenis, dat is de betekenis, maar de nummer is 20. En het symboliseert, de tarotkaart zelf symboliseert veranderlijke natuur, zeg maar, het cycli. De cycli van het leven, van transformatie. Oké? Nou, als jij, en ik ga dit nu uitleggen en dan heb je dat ook. En dan is je tarotles ook min of meer compleet. Maar als jij de Hebreeuwse woord kent, dus dan pak je bijvoorbeeld een Hebreeuwse woord en dan zet je de kaarten die dan het woord formuleert, dan zet je bij elkaar. Dan krijg je door de symboliek van de tarot, krijg je ook inzicht op het woord. Dus dan heb je dan bijvoorbeeld een reeks. Laat zeggen, je wil Ab, het is dan vader. Die wil je dan, zeg maar, formuleren met de tarotkaart. Dan kan je de kwaliteit van Ab, het is dan een vader. Dat is waar het woord Abba komt vandaan. Maar Ba is ook ziel in het Egyptisch, maar goed. Dus dat is dan de Ab en de Ba. De geest en de ziel. Dat is dan de vader en de moeder, Abba. Als je dan alleen maar het vader wil, de kwaliteit van de vader en de moeder eigenlijk zelfs, want de ba is dezelfde letters, alleen maar je switcht de kaarten. Dan zou ik de dwaas en de magier bij elkaar halen. Dan krijg je dan de A en de B. Dan krijg je de kwaliteit van de vader. Ja, is geest en ziel. En de moeder is ziel en geest. Het is een weerspiegeling van elkaar. Ja? Zo krijg je een diepe begrip van dit soort concepten. Daarvoor is hij bedoeld. Dus je kan allerlei soorten woorden formuleren. En als jij dan zeg maar de eerste kaart pakt, dat A is, dat is nummer 1. En de bet is nummer 2. Dus de gewicht van het woord is 3. Als je meer inzicht wil hebben op Ab, which is dan de vader, dan kan jij combinaties maken van allerlei soorten andere woorden die ook op 3 komen. Die uiteindelijk op 3 komen, nummer 3 komen. Ja? En dan is dan dezelfde woord. Ja? In de Hebreeuws zeggen ze dat als 2 woorden dezelfde gewichten hebben,
dan zijn ze dezelfde woord. Ze zijn één en hetzelfde. Denk daarover als een frequentie. Een C-frequentie, een octaaf hoger, is nog steeds een C-frequentie, een octaaf lager. Maar het is nog steeds een C-toon. Ja? Dit is, ik hoop dat dat duidelijk is. Ik hoop dat je daarmee iets kan doen. Maar dan kan je beginnen te spelen met deze kaarten op een meer volwassen manier dan alleen maar waarzeggerij. Ja? We komen op waarzeggerij, ik ga jullie leren, don't worry about it. Maar dit is een meer volwassen manier en een manier dat je dan meer controle hebt ook over je toekomst. In plaats van het over te laten aan een of andere entiteit. Ja? Dus dat is dan kaf. Kaf is 20. En dan lamet. Lamet is dan zeg maar het pad van Geburah naar Tefiret. Daar heb je dan gerechtigheid. Als je dan de wet, want oordeel komt door de wet. Dus je oordeelt op basis van de natuurwet. Ja? Dus de natuurwet is de wet die eigenlijk wij moeten respecteren en zelfs bang voor zijn als we überhaupt bang willen zijn over wetten. Natuurwet is dat. Je kan zeggen, dat is gerepresenteerd met Geburah. Ja? Dat is gerepresenteerd. En om naar balans te gaan, dan moet het via de gerechtigheid, dan moet je dan oordelen. Ja, zodat je jezelf oordelen, zeggen van is dit goed ja of nee, maar ook andere mensen zeggen van dat is niet goed, verander je aanpak. Je bent slavernij aan het ondersteunen of whatever. Is nodig om die persoon wakker te krijgen. Ja? Want dat is wakker worden. Wakker worden is om te begrijpen dat je slaaf bent en dat je dan uit het slaafsysteem moet komen. Dat noemen ze de matrix. Ja? Het is niet weten dat, een president heeft iets fout gedaan. Of, ze hebben ons genaaid met de COVID. Dat is allemaal niet woke. Dat is de psyop. Dat is iets dat ze daarnaast hebben gedaan, zodat de mensen helemaal in de war komen. Echt wakker zijn is om te begrijpen dat de fucking regering, fucking religie en fucking geldsystemen slavensystemen zijn. Dat is wakker worden. Dat is niks anders aan. Dat is niet zo moeilijk hoor mensen. Ja, ik maak het makkelijk als dat een kind van 10 jaar kan begrijpen. Ja, al die andere dingen, niet belangrijk. Het is echt niet belangrijk. Het is allemaal verspilling van tijd en energie. Het is allemaal niet belangrijk. Je moet jezelf informeren en moreel worden. Dat is het. Dat is belangrijk. Want als elke mens op aarde moreel is, ja, dan is de potentie van de homo sapiens, ja, die schiet omhoog. We zijn nu aan het denigreren. We gaan achteruit. Met alle technologieën die we hebben, we gaan achteruit. Die technologieën, die stellen niks voor, man. Sterker nog, ik bedoel, als je kijkt naar de gebouwen van de Grieken en de gebouwen van de Egyptenaren zijn vele malen beter zelfs dan de gebouwen die we nu hebben. Gebouwen die we nu hebben gaan kapot binnen een aantal jaren. De technieken zijn gewoon kapot en baggen. De bouwtechnieken. Soms denk je zelf als het überhaupt zin heeft om een vrijmetselaar te worden. Want die hadden dan zeg maar zogenaamde geheimen van al die gebouwen. Het lijkt alsof dat alleen maar een groepje mensen zijn die dat allemaal dat hebben. En de rest van de wereld kan maar gewoon lekker stikken. Dus gerechtigheid is nummer 30. Is richting en discipline. Lamet, leren. Lamet betekent leren, trouwens. Symbool voor spirituele richting. Mem, dit is dan zeg maar de gehangene. Dit is dan van Geburah naar God. Dit is 40, betekent water. Mem is water. Symbool voor vloeibaarheid en transformatie. Dit is geen slechte kaart trouwens. Het kan slecht geïnterpreteerd worden. Ik zeg altijd, de context bepaalt het. Maar het grotendeels heeft te maken met het... want ik zie hoe noem je dat? De straling uit zijn hoofd als een soort verlichting. Dus hij is verlicht. Dus om verlicht te worden, is de gehangene een hele goede tarotkaart. Het heeft te maken met de omgekeerde denken. Dus als jij denkt dat je een externe partij nodig hebt, zodat je kan leven, ja, zodat je moreel kan leven, dan moet er een keerpunt komen in jouw gedachten, dat je dan andersom moet gaan denken. Dus het is het omdraaien van je gedachten, foutieve gedachten, laten we het even zo zeggen.
En natuurlijk, mensen denken, ja, maar je kan ook je goede gedachten omdraaien, Clint. De goede gedachten ook omdraaien. Nee, we praten over de slechte gedachten die omgedraaid moeten worden. En dan zie je ook, wanneer het omgedraaid is, dan ben je verlicht. Ja? Hart boven gedachten, zeggen ze. In ieder geval. De gehangene is loslaten van oude patronen, oude gedachtegangen. En dingen in perspectief brengen. Goed. Dan hebben we hier over Noen. Ja. En dan hebben we hier over Noen. Het is de doodkaart. En die praat over de kaart tussen Nitzeg naar Teferet. Mensen, eigenlijk alles gaat naar Teferet. In het algemeen, alles gaat daar naartoe. Alles vloeit daar naartoe. Ja. Maar uiteindelijk vindt het allemaal zijn plek in Malkut. Dat is dan de laatste bolletje. Je ziet ook zo'n lelijke kleur, zeg maar, de geel, groenig of zwart. Het is de kleur van de aarde eigenlijk. En het is een beetje een vieze mengelmoesje daar aan het einde. Dus al deze kwaliteiten die krijgen hun expressie op aarde, in Malkut. En dan als de Bijbel praat over de koninkrijk van God, kan je het even zo zeggen, dan praten ze over Malkut. Deze Malkut praten ze over, niks anders. Ze praten niet over koninkrijk van Jezus in de zin van dat er een koning gaat komen om ons te regeren. Ja? Geen enkele koning komt ons regeren. Wat is dan het verschil? Ik ga iedereen dit vraag stellen. Wat is dan het verschil tussen Jezus met zijn koninkrijk en de huidige koningshuis die we hebben? Wat is dan het fucking verschil? Er is geen verschil. Want het zijn allemaal slavensystemen. Dat zijn mensen die de Bijbel hebben gecreëerd, zodat ze hun agenda van koninkrijk, zoals hun het willen zien, kunnen doordrukken en doorduwen in jouw strot. En tegenwoordig is niet eens in je strot, het is in je koel. Het is in je anus. Er wordt gewoon zonder vaseline ingestopt. Maar nee, we vinden het allemaal zo geweldig. We willen onze traditie in stand houden. We willen onze traditie in stand houden. Nou, hou je fucking traditie in stand. Weet je wat we moeten beginnen? Ik hoop dat de Antillianen en donkere mensen dit ook zien. Dan gaan we dit doen met Nederland. Alle donkere. Ik vraag alle donkere mensen op aarde. Begint een nieuwe feest. En de feest heet het Hitlerfeest. Waarvan Hitler met zijn snorretje zo cadeautjes geeft aan fucking kinderen. Die fucking 1900 kinderen die weg zijn. Ja? Laten we maar gewoon daarmee beginnen. En dan is er elke jaar ergens op de Dam en dan zie je hoe mensen dan, zeg maar, zich beledigd voelen. Oh, nu voel je wel beledigd. Dit is het probleem. Dit is het probleem van het fuckland. Stoppen met slavernij, dat is het. Ik hou van Nederland, maar jullie moeten stoppen met slavernij. Dat is het hem juist. Genezing kan niet plaatsvinden als je niet stopt. Je blijft maar doorgaan. En het moet elke jaar weer. Het is allemaal niet zo moeilijk hoor. Stoppen gewoon. Geef je kind gewoon een fucking cadeau. En hou je smoel dicht. Als dat allemaal zo belangrijk is. Die fucking Sint. Die de slavensystemen keer op keer weer naar boven brengt. Zo wil je je erfenis achterlaten met je kind. Hoe dom kan je zijn eigenlijk? En dan, als we dan zo door blijven gaan, dit is de doodkaart. Dit gaat het worden. Iedereen gewoon fucking dood. Paus is dood. Koning is dood. Dan zie je de dood daar zelf gewoon lekker op paard lopen. Lang leven de lol, zou ik zeggen. Ja, daar heb je de dood daar met die fucking meter. Ongelooflijk, man. Ongelooflijk. De noen betekent vis. De vis, de mijter is een symbool van een vis. Dus van het symbool van de vistijdperk. Ga me niet vertellen dat dat allemaal gewoon geweldige systemen zijn. En het is de echte religie is christendom, Clint. De echte religie is christendom. Nee, het is niet de echte religie. De echte religie is niet het christendom. Ja? Geen enkele religie is de echte religie. De enige religie dat de echte religie is wanneer je koel opstaat en transformeert en
Cool moreel maakt. Dat is de echte religie. Want dan transformeer je naar iets beters en dan word je goddelijk. En dan ga je andere mensen respecteren. Dan gaan ze niet beledigen met je onzinfeestjes. Alles mag, zolang het niet immoreel is en met te maken heeft met slavernij. Kies een andere fucking feest, man. Weet je hoeveel feesten je kan hebben? Op Curaçao kunnen we een feestje van Bashan Karpata, weet ik veel, Oostfeest, al die dingen kunnen we gewoon het hele jaar door gaan vieren. En als er dan, zoals een echte Antilliaan, een echte Judy Corso, als er niks is om te feesten, maken we een fucking feest van. We hoeven die fucking Sinterklaas feestje hoeven we niet te hebben, hoor. Dan maak je een feestje van alles. Ben je geslaagd, maak een feestje van. Ben je gaan poepen, maak een feestje van. Ben je gaan plassen, maak een feestje van. Gaan we alles een feestje maken. Zo'n traditie. Fuck je traditie, man. Die slaventraditie. Als we de slaven te maken hebben, fuck it. Krijg weer gelul van, waarschijnlijk van fucking Facebook. Kan me niks schelen. Zolang dit bericht overkomt ergens. Niemand moet dit luisteren. En ik hoop dat de mensen die dit bericht luisteren ook gewoon iedereen daar buiten naar de moeren stuurt wanneer je een grammetje slavernij ziet. Een grammetje. Wanneer het een grammetje slavernij moet je boos worden. Want dat betekent kinderen gaan weg. Dat betekent onrechtvaardigheid. Dat betekent corruptie. Dat is slavernij. Maar we vinden onze systemen geweldig natuurlijk. Geweldig vinden we die shit zo. In ieder geval, man. Ja, hey, om niet te huilen moet ik echt lachen inderdaad, weet je. God, man. Jezus Christus, man. Jezus Christus. Oh, mijn God. Oké, dus dat betekent, het is de moeder trouwens. Mem is water trouwens. Het heeft te maken met, mem is water. Noen is vis. Vis heeft ook te maken met water, dus het is echt de moeder. Het heeft te maken. De mijter trouwens, de mijter representeert de vistijdperk van de christendom. Daarom is de vis een hele belangrijke aspect van de christendom. Gaan we het allemaal erover hebben wel. En de symbool van je kan zeggen Jodendom, maar van de Jodendom, zeg maar, van de Joodse religie in ieder geval, is een Davidster. Ja. Je gaat zien dat de vis heeft te maken met, de christendom heeft te maken met de vistijdperk, maar ze aanbidden de zon als zijnde de zon van de zodiac. Ja? Daarom is de eer de kerk is op zondag, is de dag van de zon. Ja? De Joden die vieren de rustdag op Shabbat, wat ze dan Shabbat noemen. Van Sabbalot, dat is dan eigenlijk Saturnus, dat is Satan. Dus Yahweh is eigenlijk de Saturnus. En daar hebben ze dan, het hoort bij de planeten en sterren, de religie van planeten en sterren. Daarom is het een ster de symbool van de religie. En de kruis van de zodiac is een symbool van christendom, niet de vis. Maar je ziet wel de vis, want wanneer de religie geboren is, was in de vistijdperk. Ja? En dan heb je dan de islam, dat is dan zeg maar de maan. En dat is dan zeg maar, de aanbidden van de vrouwelijke aspect. Heel raar, want ze zijn heel erg macho, zoals ze het zeggen. Maar goed, dat gezegd hebbende, die mijter die is dan zeg maar van de vissentijdperk. Dat is zodat je dan een klein beetje in de achtergrond. Dat is een beetje voorbereiden voor de volgende seizoen zelf. Heel veel interessante dingen die ik kan bespreken hoor. Maar jullie kunnen altijd beginnen met de religie. Want daar zitten ook heel veel gouddingetjes. En wij maar zondigen, zegt Eva. Ja, echt hè. Echt. Oké, dit is dan gematigdheid. Matigheid, zeg maar. Matigheid trouwens heeft te maken met het behouden van balans. Die is tussen Tiferet en Yesod. Yesod is fundament. Dat is Yesod, is fundament. En ik zeg altijd, Yesod is eigenlijk de natuurwetten zelf.
De natuurwetten houdt het universum in balans. Dus je moet die fundament hebben, de basis hebben, zodat het de rest van de wereld kan vasthouden. Ik wil het even zo zeggen. Ja? Zodat alles weet wat hij moet doen. Ja? Dus dat is eigenlijk ik zou zelf matigheid kunnen koppelen met Ma'at. Dat is dan zeg maar het energie van balans. Ja? Het is, en het klinkt ook heel erg op Sekhmet. Het is een Samek is dit wel. En ik zou niet raar verbaasd zijn als de root, zeg maar, de wortel van de woorden hetzelfde zijn, van Sekhmet en Samek. Ja? Dus, en trouwens, Sekhmet is Ma'at, maar in de kleine wereld. Dat is dan de Kundalini, wat ze noemen de Kundalini, wat ze noemen dan de Heilige Geest en al die andere namen die ze dan, geef een beetje maar een naam. Ja? Dus Samek betekent ondersteuning. Het is eigenlijk de ondersteuning tussen twee uiteinden. In principe balans vloeit, hè, mensen. Het is niet iets dat stilstaat. Want als je stilstaat, dan ben je dood. Dus het moet blijven schommelen tussen de twee uiteinden. Maar tussen een geacceptabele traject, zeg maar. Niet te extreem naar rechts, ook niet te extreem naar links. Dus in ieder geval. De gematigde balans en integratie. Dus hier balans betekent behouden van balans. En integratie. En het is de zoon. Dat zijn wij. Daarom is het de zoon ook die de balans behoudt. Dat zijn wij. Wij zijn de licht en de zout van het aarde. Dat zijn wij. Als collectief. Niet Glenn alleen. Wij allemaal. Ja? Wij allemaal. Dat heeft te maken met onze acties. Wanneer je dan een actie onderneemt, dat creëert een ripple effect. Ja? Dat je dan zeg maar de hele kosmische, zeg maar, stof, de kosmische stof helemaal aanpast. Dus het is belangrijk om moreel te kiezen, dingen te kiezen, iemand principieel zijn. Ik zeg niet dat iedereen foutloos is, zo ben ik ook weer niet. Ik ben wel redelijk hoor. Maar ik bedoel, nu als je dan rondkijkt, mensen doen niks. Helemaal niks. Dit is Ayin. Ayin verbindt God met Tiferet. Dan zie je daar. En het is nummer 70. Diepte en verborgenheid. Dus de duivel, verleiding. Ja. En verbindt Tiferet met God, met glorie. Dus als je dan glorie wil, dan moet je dat ontwikkelen. Ja. Dus het verleiden en verlangen, dat is de dochter trouwens. Dit is de dochter. Het is verleiden en verlangen. En ik moet zeggen, dit is een van de redenen waarom, zeg maar, vrouwen soms in vooral de patriarchische religies, die worden, zeg maar, op neergekeken. Het komt door de dochter. De dochter heeft vertegenwoordigt passie en lust. Ja? En zogenaamd is dit slecht voor mannen. Dit is allemaal onzin. Dit zijn allemaal trajecten, stadia van bewustzijn. Jij moet gecontroleerd alles doen. Jij moet bewust alles doen. Je moet niet uit balans zijn. Je moet begrijpen wat je doet. Ja? Je moet niet zomaar klakkeloos dingen zeggen of doen. Je moet begrijpen en dan. Dus een vrouwelijke energie is ook een aspect van goddelijkheid. Als het mij betreft is het het beste gedeelte van goddelijkheid. Al het andere is mensen meemaken in de wereld. Ja? Soms is een vrouw best wel leuk om rondom je heen te hebben. Hoezo evil? Dat is hartstikke lekker, man. Begrijp het echt niet, hoor. Dit is vee. Dit is net zag naar God. Dan zie je daar. In het midden weer. Zijn er 3 kaarten eigenlijk. De keizerin, de krachtkaart en de toren. Die zitten allemaal in het midden daar. En in die kruispunt in het midden van de boom. Dan zie je dus de derde is dan de toren. Dat is een verandering. De toren vertegenwoordigt verandering. P trouwens is een mond. Als ik me niet vergis. Ja, is een mond. P. Ja, symbool voor expressie, openbaring. Dus als je dan zeg maar van glorie naar overwinnaar wil gaan, dus overwinning, van glorie naar overwinning moet je praten. Ja, moet je
je de gedachtegang expressie geven. Ja? Dus, en vandaar dat ze dan televisie hebben in leven gebracht. En elke familie heeft een televisie. Wanneer deze idioten, zeg maar, hun stront op televisie zetten, dat beïnvloedt mensen. Ja? Oké, dat is de vader, revolutionair, kracht van destructie, voor wederopbouw. Dit is ook Jupiter trouwens. Dit is de kaart van Jupiter. En als je het woord Jupiter goed, het is alchemisch Jupiter, Jupiter. Maar het heeft ook een andere alchemische woord aangekoppeld. Die ga ik nu niet bespreken, ga ik in de volgende seizoen bespreken. Maar het heeft ook te maken met de father of Jews. Ja, zo nu al verspil ik een klein stukje, een kleintje, dat wie was de vader van de Joden? Of de vader van de Hebreeuwse bevolking? Ja, als je die antwoord hebt, dan weet je ook wat de figuur in de Bijbel vertegenwoordigt. Ja, dus het heeft te maken, de patriarchische mannetjes die je hebt door de Bijbel heen, ze staan allemaal voor een symbool. Ze zijn mythen. Net als de goden van Egypte, net als de goden van Griekenland, of ja, van de Griekse goden, net als de Romeinse goden. Ja? En dan nu komen we dan, zeg maar, in de tijden van Christus, en dan denken we echt dat deze mensen bestonden. Laat me je vertellen, zelfs geschiedenis is niet eens accuraat daarin. Maar laten we het voor een andere discussie. Er zijn sommige dingen natuurlijk wel bewezen, maar vrijwel niet alles hoor. Sadi is het pad van Netzach naar Yesod, van overwinning naar fundament. Het vertegenwoordigt nummer 90, het is verlichting en spirituele verlichting. Het betekent een visser. Dan zie je ook daar het vis, dus tzaddik zet je daar vast. Ja. Dus die kwaliteit moet je ontwikkelen om van die ene kabbalistische kwaliteit naar de andere te gaan. Dan hebben we kof. Wacht even, dat kan niet. Tzaddik kof, ja, Reshin Taf. Oké, heel goed. Ja, dat is dan Netzach naar Malkut. Nu gaan we helemaal naar die lelijke bolletje daar onderaan. Het vieze bolletje. En het is de waarde in 100, dat zie je al. Mysterie en introspectie. De maan, illusie en het onbewuste. Dus, als je te veel zeg maar, in illusie blijft, kan je zeggen, in de gedeelte van overwinning, dan breng je die shit naar de koninkrijk toe. Naar de echte wereld. Naar de echte wereld. Dus zo breng je het met illusie. Die illusie breng je naar beneden toe. En Resh is achterhoofd. Dus betekent hoofd. Eigenlijk achterhoofd. Symbool voor verlichting. Nee, sorry. Kof is achterhoofd. Ja, achterkant van je hoofd. Kof is achterkant van je hoofd. Dat zie je hier. En dan Resh is de voorkant van je hoofd. En die is ook gekoppeld met... dus de ene betekent ook de onbewuste en de andere betekent bewust. Daar hebben we het over gehad wanneer we die kaart hebben besproken. En dan zie je hier, daarom is Resh gekoppeld aan dit kaart. Ja, dus 200 bewustwording en vreugde. Dus zelfrealisatie en vreugde. En dat is dan het pad van Hod naar Yesod. Dat zie je daar. En dan zijn bijna klaar. Dus Shin, het oordeel. Pad van het Hod naar Malkut. Ja, en dan dat is Shin. Shin betekent tand. Het is niet zomaar een tand ook. Het is slangentand. Symbool voor transformatie en vuur. Oké. Ik denk dat het toch wel leuk is om dit te vermelden voordat we weggaan. Maar er is nog één letter taf. Dan zijn we klaar. Taf is trouwens een kruis. In de Paleo-Hebrew is het een kruis. Het is de kruis van de christendom, kan je zeggen. Shin is een tand van de slang. Maar nu ga ik, en dit zijn bewijzen achter bewijzen ook weer, hè, dat de hele verhaal van de Bijbel is een mythologie. Het is een verhaal zodat mensen zich kunnen transformeren en een betere mens worden.
En de tand van de slang die verwijst ook naar wat ze hun dan noemen de Heilige Geest. Want dat is dan de Kundalini. De Kundalini wordt altijd als een slang gezien. Dat is dezelfde slang die Mozes ophield in de woestijn, wanneer mensen voor genezing vroegen. Dat was de Heilige Geest. De Heilige Geest heeft die namen, die heeft die benaming, die heeft al deze dingen. Ja, het is een slang. Want hij heeft, als iets in balans gehouden wordt, daarom is matigheid de kaart van Sekhmet, zeg maar. En dat is ook de reden waarom het Samek als letter heeft. Ja. Punt is dat het is een slang. Het is twee slangen zelf die zo langs elkaar gaan. Ook het symbool van de farmaceutische industrie tegenwoordig, de caduceus. Ja, in de Griekse mythologie komt het naar voren als de caduceus. Ja. Daarom onbewust zijn deze geprogrammeerd. Daarom ga je naar de farmaceutische industrie. En dan ga je medicijn daar halen. Ja? Want ze koppelen deze symbolen met deze dingen en dan geloof je blindelings in. Want het is, zo werkt magie. Ja? Nu heb je Shin hier. Shin is een tand. Maar wat heel veel mensen niet weten is, het woord Jezus is Grieks, maar het komt uit de Hebreeuws Yeshua. Of Yeshua, maakt niet uit hoe je het bespreekt. En wat je dan doet is, je doet Yod-He, Vav-He, wat ze dan Yahweh noemen. Dat is de vader. En dan de zoon krijgt een Shin in het midden. Zie je hoe duidelijk het begint te worden? Als wij het pad van de zoon nemen, de zoon, de gele ding daar, dat is de pad van de zoon. In het midden. Dus Yod-He aan de linkerkant, Va-He aan de rechterkant. En dan Shin komt in het midden. Dan betekent, dan krijgt wordt het woord Yeshua. En Yeshua betekent, is eigenlijk de Christus, de Messia. Dus hoe wordt wie beoordeelt de wereld? De Yeshua mensen. De Christusfiguren die overblijven. Die gaan oordeel uitblazen daar. Zie je, het is zelfs met oordeel. Het oordeel. Yeshua is degene die oordeelt. Dat is de mens die goddelijk is geworden. En wanneer ben je goddelijk geworden? Als jij jouw wil met de vaders wil één worden. En hoe weet ik dat? Door de pad van de zoon te volgen. Deze kwaliteit te creëren in je. Hoe doe je dat? Wel, er zijn verschillende tools ervoor. Tarot is één ervan. Ja? Dus dat is wel interessant om te weten. En wat nog erger is dat de slang wordt in Genesis gezien als Satan. Dus je gaat me vertellen dat ze dan een letter van Satan, die verwijst naar de slang, in de naam van de heilige der heiligen hebben gezet. Nou, nu is het aan de christenen om mij zeg maar uit te leggen en wijsmaken dat dat niet een mythe is. En dat dat gewoon een onderliggende boodschap heeft, meer dan dat het echt gebeurd verhaal is. Ja, doodgaan van Christus op de zon heeft te maken met de zodiac. Het heeft niks te maken met de echte Christus doodgaan. Niks van die dingen, man. Weet je, ik ga verder. Taf is de wereld. De wereld is aan het einde. Dat is dan T. Het is nu T. De T is eigenlijk dit geworden, Taf. Mensen, vandaag hebben toch wel 2 uurtjes gedaan, maar laat me even vertellen. Het zijn 60 sheets die ik heel snel erin ben gegaan. Dus om 10 minuten extra te nemen. Maar dan ging je natuurlijk boos worden. Dus dat is de reden waarom het... Maar het moet ook gebeuren, mensen. Het is deel van het geheel. Als er niemand boos hiervan wordt, dan gaat ook niks gebeuren in het algemeen. Als niemand boos wordt. Het is niet mijn boosheid. Ik bedoel, mensen in het algemeen moeten boos worden op de onrechtvaardigheden en de dingen die gebeuren in de wereld die immoreel zijn. Daarom leer ik iedereen om te erkennen wat moreel is, zodat jij dan zeg maar goede keuzes kan maken in de wereld. Ja? Het is nummer 400 trouwens. Het heeft te maken met perfectie. Daar zijn we al lang niet trouwens. Dit taf hier. En dat betekent, taf betekent een teken. Dat is de kruis dus. Ja, het is de kruisteken. Het is een hele krachtige symboliek ook. Het heeft te maken met kracht trouwens. Dus als mensen kruis zien, in hun onbewust wordt dat gezien als een krachtig iets.
Dan wordt het gekoppeld met kracht. Ja? Als je begrijpt hoe je hersenen werkt, met het koppelen met ideeën, dan begrijp je hoe deze symbolieken werken ook. En dan, dat bespreek ik ook in het occulte onthuld. Dus als je daar echt meer wil weten over symboliek en dat soort dingen, dan zou ik zeggen, ga die kant op en dan krijg je het helemaal uitgepuzzeld in 9 uur of zo. Ja? Dus dan kijk je het maar in stukjes, maar dan krijg je alles in 1 keer. Oké, mensen. Dat was het voor vandaag. Leuk dat jullie er waren. Volgende week gaan we de alchemie, symboliek in tarot, de alchemische symboliek in tarot bespreken. Dat wordt een korte, denk ik. Ik ga ervoor zorgen dat ik zo min mogelijk, hoe noem je dat? Sheets heb. Heel veel plaatjes, zodat jullie ook van kunnen genieten. En de laatste twee shows die worden dan sowieso een leuke. Maar tenminste hebben jullie een complete overzicht van de tarot. Met de, nogmaals, hoe je dit gebruikt. Je hebt die 2 bolletjes van de Kabbalah. Je gebruikt die kwaliteit van de tarot om van de bolletje A naar bolletje B te gaan. Zo gebruik je dat. En dan natuurlijk moet je dan begrijpen wat de kaart zelf betekent. Daar moet je dan naar mijn andere podcast gaan. Weten wat de kaart betekent. Of gewoon mijn sheets downloaden. Weten wat de kaart betekent. En dan kan je begrijpen van hoe kom ik van A naar B. Je moet bewust mee zijn met het transformeren van je eigen wezen. En dan de letters van de alfabet hebben gewichten. Dus je creëert woorden in het Hebreeuws weliswaar. Dus dan moet je gewoon liefde doen. Ahab bijvoorbeeld, dat is liefde. Dan creëer je liefde. Wat is liefde? Nou, het woord ab is daar. Ab, ahab. Dus dan zet je dan de he ertussen. Dan pak je de he kaartje, zet je daar en dan weet je wat liefde is. Ja? De he kaartje, laat me even heel snel gaan naartoe. Even kijken, volgens mij is dat de keizer. Even kijken. Ja, de heer. Ja? En dus, wat is de, en dan, als je dan de heer hebt, dat is dan, dat is dan stabiliteit en structuur, right? Dus als je dan de heer ertussen zet, in het woord vader, in het Hebreeuws is het ab, je zet de heer ertussen, dan wordt die ahab, dat betekent liefde. Zo, wat is dan liefde dan? Ah, dat is geen seks, hè? Liefde is de liefde van een vader is structuur brengen. Is structuur brengen, stabiliteit brengen naar zijn kinderen toe. Dat is dus, een vader heeft zijn kind lief, of heeft iedereen lief die in zijn familie zit, wanneer die structuur brengt. Zie je hoe je dat gebruikt? Dat is hoe dan weer speelt met de Hebreeuwse letters. Dus nu hebben jullie de sleutel, die moet je nu nog in de praktijk brengen. En om dat te doen, moet je dan continu mee bezig. Ik ben zeker 10 jaar bezig met dit soort dingen, mensen. Dus het is niet 1, 2, 3. Ik heb jullie de basis, behoorlijke goede basis ook nog eens een keertje gegeven, zodat je zeg maar van minus miljoen naar minus 10 komt. De laatste 10 stappen moet je zelf doen nu. Ja? Dus dat is het voor vandaag, mensen. Zoals ik zeg, dit is de pad dat ik wil dat jullie gaan. Volgende week alchemie. En voor nu zeg ik Anouk Kem Netef en Mooi Maat. Tot de volgende week, mensen. Tot dan.